Welkom allemaal bij deze nieuwe Zoom Academy Live. Vandaag staat helemaal in het thema van Lightroom. We gaan je deze hele avond laten zien hoe Lightroom werkt. We gaan 3 complete bewerkingssessies laten zien. En samen bij ons in de studio is onze Lightroom-expert Tom Reuvers. Hi. Goedenavond. Hallo, hoe gaat het Tom? Eigenlijk wel goed. Ja? Ja, inmiddels weer wel. Okay. Het was een klein beetje spannend vandaag. Gisteravond ben ik met wat verkoudheidsklachten naar bed gegaan, met wat keelpijn. Vanmorgen ook mee wakker geworden. Dus het was vandaag echt spannend. Ja. Maar vanmiddag heel snel een coronatest gedaan. Heel snel de uitslag gehad, dus het was een sneltest. En gelukkig niks aan de hand. Dus vandaar dat we hier toch lekker vanavond aan de slag kunnen met elkaar. Ja, ik heb er zin in. Wij hebben er ook zin in, inderdaad. We gaan vandaag 3 bewerkingen laten zien. En die oefenbestanden heb je ook al, als het goed is, in de mail gehad. Dus als je die nog niet hebt gehad, dan komt er nog een link in de chat om die nog eventueel te downloaden. Maar zet die alvast klaar, maar we gaan straks ook even laten zien hoe je die moet importeren in Lightroom. Dan alvast een vraag, Lightroom. Waar gaan we mee werken vandaag? Vanavond zullen we werken met Lightroom Classic. Er kwamen al heel veel vragen binnen van, ja, en de andere versies, kunnen we die gebruiken? Ik werk hier met Lightroom Classic. Er zit wel wat verschil in met de andere Lightroom. Je kan de andere Lightroom in principe gebruiken, want er zit heel veel functionaliteit in wat overeenkomt met elkaar. Mm-hmm. Alleen de normale Lightroom is heel erg cloud gebaseerd. Kan je ook heel mooi op een tablet gebruiken. Heel veel opslag in de cloud. Vaak wordt Classic net gezien als de grotere broer met wat extra mogelijkheden. En daar zal ik vanavond mee werken. Oké. En deze avond staat ook in het teken van onze nieuwe cursus, Workflows in Lightroom, de 2021 editie. Die heb jij ook gemaakt, toch? Zeker, ja. Daar heb ik de afgelopen weken met heel veel plezier weer aan gewerkt. Om weer nieuwe workflows te ontwikkelen met weer wat nieuwe inzichten. Mm-hmm. Zodat we toch weer nieuwe stappen kunnen maken in Lightroom. En ik denk dat de resultaten weer mag zijn en dat het heel erg goed gelukt is. Ja, nou, ik heb in ieder geval een voorproefje hier. Dit is de workflows in Lightroom. Dit is het boekje en die gaat, als het goed is, over een week of 2-3 richting de drukker. Dus dan kun je die ook alvast bestellen op zoomacademy.nl. En ook deze week hebben we weer de code LIVE voor 10 euro korting op alle cursussen op Zoom Academy. Waaronder dus deze nieuwe cursus. Laten we maar alvast gewoon beginnen met een paar vragen. Is goed. We hebben een vraag binnen van Esther Knobben. En die vraagt, ik wil vooral even leren hoe je begint met een archief opbouwen. En in Lightroom, en hoe ga je dan stap voor stap verder? Ja, kijk, Lightroom is een van de pijlers van Lightroom. Is ook dat archief opbouwen. Ja. Dat je heel veel foto's verzamelt in alle loop der jaren. En dat je daar ook een logisch archief mee kunt gaan maken. Ik begin straks hier met een lege bibliotheek. En ik zal de basisprincipes van het importeren zal ik laten zien. En ook hoe je dat eventueel naar mappen kunt gaan zetten. Ik geef altijd in ieder geval als tip mee. Alles wat je straks wilt gaan doen met het opbouwen van een archief. Mappen aanmaken, mappen verplaatsen, foto's verplaatsen. Doe dat altijd in Lightroom zelf en niet buiten Lightroom om. Want dan krijg je op een gegeven moment wat problemen dat er vraagtekentjes en uitroeptekens komen en dat soort toestanden. Maar we zullen daar vanavond zeker een kleine stap mee gaan maken. Ja. Ja, er zijn ook vooraf inderdaad al vragen binnengekomen over het verplaatsen en hoe maak je nou zo'n catalogus. We gaan daar een klein deel van deze livestream ook op in. Daarnaast, als je nog een vraag hebt, zet hem in de chat. Ik heb de chat hier voor me, dus ik kan gewoon inbreken bij de workflow van Tom om live meteen jouw vraag te stellen. Dus doe dat vooral en laten we dan maar alvast beginnen en kijken naar de foto's die je vandaag hebt meegenomen. Ja, nou, we hebben een aantal foto's. Je kon ze ook al via de link ze gaan downloaden. Dus als je mee wilt doen, nou, dan kan je prima mee gaan doen. Mocht het her en der eens een keer wat te snel gaan, kijk lekker mee en geniet vooral mee. Ontdek wat je allemaal kan doen met Lightroom. Ik begin in ieder geval even met het importeren van de foto's. Want ik zag net al even in de chat het een en ander langskomen van, ja, ik druk op mijn rechter muisknop en dan openen met en dan zie ik Lightroom daar niet tussen staan. Of ik dubbelklik en dan gaat Photoshop open. Ja, Lightroom is net even een dingetje waarmee je moet gaan importeren. En dat is ook eigenlijk het begin van het bouwen van die catalogus waar je mee aan de slag wilt. Ik heb hier nu in mijn bibliotheek, zoals dat dan heet, en in mijn Lightroom scherm, als we deze zien, dan hebben we eigenlijk een aantal modules bovenin staan. Je ziet bovenin een bibliotheekmodule. Daar zullen we als eerste mee bezig moeten om ook die foto's in Lightroom naar binnen te halen. Gaan we straks bezig met de bewerkingen. Dan zullen we gebruik maken van de module ontwikkelen, die zie je daarnaast staan. En zo zijn er nog een aantal modules. De twee belangrijkste zijn echt wel die bibliotheek en die ontwikkelmodule. Want daar gebeurt eigenlijk, 90% van Lightroom gebeurt daar ongeveer in. Als je nu je foto's hebt gedownload,
dan is het dus zaak dat die foto's eerst geïmporteerd worden. En dat importeren is op zich niet zo moeilijk. Dat kan je vinden links onder in je scherm. Dan zie je eigenlijk helemaal onderin twee mogelijkheden, importeren en exporteren. Als je hier klikt op importeren, dan gaat er eigenlijk een soort van importscherm open. En in dat importscherm krijg je wat verschillende mogelijkheden. En die belangrijkste mogelijkheden, die zie je eigenlijk in de bovenste balk terugkomen. Aan de linkerkant boven in je balk zie je de bron die je kan selecteren. Dus daar kan je straks aangeven van waar wil ik mijn foto's eigenlijk vandaan halen. Dan heb je ze al op je bureaublad staan. Kan je bijvoorbeeld je bureaublad aanklikken. Heb je een SD-kaart ingevoerd, dan kan je hier je SD-kaart selecteren. Dus het gaat hier puur en alleen om van welke bron gebruik ik, waar haal ik mijn foto's vandaan. In het midden van die balk zie je een aantal mogelijkheden wat je met die foto's kunt gaan doen. Wil ik ze kopiëren naar een andere plek of wil ik ze alleen maar verplaatsen? Of wil ik ze juist laten staan op de plek waar ze staan en wil ik ze alleen maar toevoegen in mijn bibliotheek? En aan de rechterkant van die balk zie je nog waar die foto's eventueel naartoe mogen als je ze wilt gaan verplaatsen en dat soort dingen. Nou, ik heb mijn foto's alvast gedownload en klaarstaan en die heb ik bij mij op het bureaublad staan. Ik heb daar een mapje voor aangemaakt met Zoom Academy Live. Die zie je bij mij links in mijn structuur staan. En als ik die dan aanklik, dan komen die bestanden naar voren die allemaal in die bundel ook erbij zitten, die ook in de bundel mee kan doen. En daar zitten ook in ieder geval de drie bestanden bij waarmee we vanavond aan de slag gaan. En die verschijnen dus in het midden. En de belangrijkste keuzes die je nou in het middenscherm kunt gaan maken, is of je nu al die foto's wilt gaan importeren of slechts enkele. Het kan best zijn als je een keer een hele range foto's hebt gemaakt en dat je nu al weet van er zitten er een paar tussen die niet helemaal gelukt zijn. Die hoef ik niet gelijk binnen te gaan halen. Dat is een keuze. Als je die keuze wilt maken, dan kan je heel simpel bij die foto's, bij die miniaturen, kan je vinkjes aan en uit gaan zetten. Haal je een bepaalde foto niet binnen, zet je dat vinkje uit, dan wordt er even die foto wat donkergrijs gemaakt, komt er een soort van vignet in te staan. En dan kan je even zien dat die foto er eigenlijk niet bij hoort. Nou, ik haal ze zometeen allemaal even binnen, want misschien schipper ik nog wel wat tussen de verschillende foto's straks. Maar ik vink ze dus eigenlijk allemaal aan. Aan de rechterzijde van je scherm heb je nog een aantal mogelijkheden. En het is een beetje afhankelijk van wat je daar ziet staan. Of je in het midden van die balk hebt gekozen voor kopiëren, verplaatsen of voor toevoegen. En ik ga even naar het kopiëren, want het komt namelijk heel veel voor het kopiëren. Met name als je vanaf een SD-kaart werkt. Dan krijg je hier een aantal mogelijkheden. En je ziet hier wat panelen aan die rechterkant staan. En die panelen die kan je open en dicht maken door middel van de driehoekjes die je ziet staan aan de rechterzijde. Achter bestandsafhandeling bijvoorbeeld zie je een driehoekje. En als je daar op klikt, dan gaat dat stukje van het paneel gaat open en dan krijg je wat mogelijkheden. Je kan hier bijvoorbeeld ervoor kiezen als je die foto's binnenhaalt, wat er moet gebeuren met de voorvertoningen. En die voorvertoningen, dit is eigenlijk niks anders dan een heel klein kopietje van je totale bestand. En die voorvertoningen die zie je straks allemaal terug in je bibliotheek. En je kan ervoor kiezen om een kleine voorvertoning te krijgen, om wat ruimte te besparen op je schijf. Of dat je juist zegt van nee, ik moet daar een maximale voorvertoning van hebben. Ik zelf zet dit altijd op standaard. Want ik denk altijd maar van die keuze is gemaakt. Dat is eigenlijk prima. Maar wat een mooie functie is nog, als je heel veel met dezelfde SD-kaart werkt en je kaart gaat straks weer in de camera en je gaat weer fotograferen, dat je niet allemaal dubbele foto's binnen gaat halen. En daarvoor kan je kiezen om een vinkje te zetten bij mogelijke dubbele foto's niet importeren. Dan herkent Lightroom vanzelf al wat hij al binnen heeft gehaald. En dan hoef je dus niet bang te zijn dat je nog eens een keer weer dubbele uitvoeringen tegenkomt. En zo heb je wat verschillende mogelijkheden. Je kan dan gelijk een backup maken van je bestanden eventueel. Ik zelf doe dat nooit. Want ik ga altijd nog eerst eens uitzoeken van welke foto's ga ik wel gebruiken en welke foto's ga ik niet gebruiken. En pas daarna maak ik eventueel daarvan een backup. Nou, zo kan je allerlei verschillende dingen doen in die verschillende panelen. Je kan de namen van de bestanden bijvoorbeeld gaan wijzigen. Je kan dat gaan sorteren op een datum. Je kan dat gaan sorteren op een bestandsnaam. Je kan een eigen bestandsnaam eraan hangen. Dat zijn allemaal van die dingen die ook terugkomen in de bundel. Daar hebben we een hele sectie aan toegewijd, puur en alleen over het importeren. En daar wordt ook elk venster apart wordt daar besproken. En kan je ook precies zien wat je daarmee kan gaan doen en wat je daar niet mee kan gaan doen. Ja, Tom? Ja? Ja, Niki had daar nog een vraag over. Van hoe bouw je dan een mappenstructuur op juist op datum of op onderwerp? Is dat vooral je eigen keuze of zit er een systeem in? Nou, heel simpel. In dit importscherm bouw je eigenlijk die structuur nog niet op. Wat hier gebeurt is straks alleen maar het binnenhalen van die foto's. Als we ze straks binnen hebben gehaald, dan staan ze op een plek en dan kunnen we zeggen van ik wil ze toch in een andere map hebben. En hoe je die structuur dan opbouwt, dat blijft altijd een klein beetje je eigen smaak. Ja. De een zegt van ik pak het op onderwerp. Waar ik zelf heel erg fan van ben, is gewoon een map 2020.
En daar allemaal submappen onder. 2020 vakantie, 2020 dit, 2020 dat. En op die manier kan je je eigen structuur opbouwen. Wat heel sterk is in Lightroom, en dat kom je eigenlijk ook aan de rechterkant nog tegen, bij toepassen tijdens importeren, kan je trefwoorden toevoegen. Dus je kan straks onafhankelijk van welke structuur je hebt opgebouwd, kan je hier straks zeggen van, ik wil mijn foto's in ieder geval terug kunnen vinden op basis van die structuur die ik zelf bedacht heb. Mm-hmm. Maar dat je straks ook kan zeggen van, nee, ik wil foto's terug kunnen vinden door alleen maar even in te tikken vakantie, zodat al je vakantiefoto's naar voren kunnen. Dus je hebt wat meerdere mogelijkheden om te zeggen van, oké, ik ga ook aan de slag bijvoorbeeld met trefwoorden. Ja. Dus je hebt daar wat verschillende mogelijkheden. Dus voor deze selectie zou je bijvoorbeeld al kunnen zeggen van, deze heb ik allemaal op vakantie gemaakt. Of ik heb dit allemaal gemaakt tijdens mijn dag op pad in de duinen bijvoorbeeld. Bijvoorbeeld. En wat hier vaak fout gaat, als je hier gaat werken met de trefwoorden. We treffen hier nu allemaal foto's met verschillende onderwerpen. Ja. Ik zou hier nu kunnen zeggen, ja, daar zit een modelfoto tussen. Dus als ik hier nu intoets model. En ik doe met komma spatie, kan ik mijn volgende trefwoord ingeven. Ik zeg van ja, er zit ook nog een aap in en ik doe aap. Ja, dan wordt dit wel een probleem, want al die trefwoorden gaan op al die foto's mee. Ja. Dus wat je hier al invoert, moeten eigenlijk de algemene trefwoorden zijn. Dus voor mij in dit geval zou dat nu kunnen zijn 2020, want die foto's zijn allemaal in 2020 gemaakt. Mm-hmm. En ik kan er ook voor kiezen om te zeggen van nou, die foto's die zijn allemaal in oktober gemaakt. Ja. Dus op die manier heb ik hier algemene trefwoorden toegevoegd. En als je straks geïmporteerd hebt, kan je nog altijd weer losse trefwoorden toevoegen. Dat je zegt van, nou, ik wil bij dit modelfoto wil ik de naam van het model bij hebben. Ik wil bij het duinlandschap wil ik duinlandschap bij hebben. En op die manier kan je oneindig doorgaan met het opbouwen van die trefwoorden. Wat ik altijd sowieso meegeef, is met die trefwoorden, als je dat vanaf dag 1 consequent doet, heb je daar ontzettend veel profijt van. Het is net of je naar die bibliotheek in gaat en dat ene boek zoekt. Ja, dankzij die trefwoorden vind je straks die ene foto en die hele stapel terug, ongeacht waar ook maar die foto gestaan heeft. En dat is een stukje consequentie en eigenlijk dan ook een stukje bijhouden om dat eigenlijk te gaan doen. Ja. Ja, er zijn ook al heel veel vragen vooraf binnengekomen over dus die catalogus. Ja. Er zijn wat vragen binnengekomen over, stel je voor, ik heb 2 catalogi, wat moet ik daar dan mee doen? Moet ik ze samenvoegen? Kunnen ze apart? En ook bijvoorbeeld Arteeuwe die vraagt vanavond, hoe groot en hoeveel foto's kunnen in een catalogus opgenomen worden? Of kun je er beter meerdere aanmaken? Die catalogus, Lightroom bestaat eigenlijk uit 2 delen. Je hebt een catalogus, en dat is, zie ik altijd maar als het boekje, waarin alles staat welke foto's er in die bibliotheek zitten, welke bewerkingen er eventueel op die foto's zitten, welke trefwoorden op al die foto's zitten. En eigenlijk kan die catalogus, die kan oneindig groot. Nu ken ik ook mensen die zeggen van, ja, maar ik maak voor elke sessie die ik doe, maak ik een nieuwe catalogus of een nieuwe bibliotheek aan. Alleen op een gegeven moment weet je niet meer van, ik heb die ene foto destijds eens een keer in die bibliotheek gezet. Dus het liefst werk ik zelf altijd met 1 bibliotheek. Ja. Heb je nu toch 2 of 3 bibliotheken, dan is er de mogelijkheid om die catalogie samen te gaan voegen. Zodat je toch weer vanuit dat ene bestand gaat werken. Dus die mogelijkheid die is er zeker. Okay. Ik kan je dat zo laten zien, maar dat kan ik pas laten zien als ik mijn import naar binnen heb gehaald. Dat ik die foto's naar binnen heb gehaald. Ja. Dus ik heb hier nu gekozen waar ze vandaan moeten komen, wat er eventueel mee moet gaan gebeuren. Ik kies nu puur voor toevoegen, want ze staan dan op een plekje. En als je al die keuzes hebt gemaakt, hoef ik eigenlijk alleen maar rechtsonder in het scherm te kiezen op importeren. En dat importeren, nou, dat duurt dan heel eventjes. Die foto's die komen naar binnen. En je ziet nu dat mijn foto's nu daadwerkelijk geïmporteerd zijn. Als ik nu bovenin mijn menu kijk, om dan maar even op die vraag terug te komen van die verschillende catalogie die je kunt gebruiken. Je ziet bij bestand heb je de mogelijkheid om een nieuwe catalogus aan te maken, een catalogus te openen. Maar je kan ook nog importeren uit een andere catalogus. Die zie je in het bestand terugkomen. Dit moet je alleen gaan doen als je dus al eens met Lightroom hebt gewerkt en je denkt nu van, ik wil graag die catalogie samen gaan voegen. Ga je nu voor het eerst aan de slag met Lightroom, is dat totaal niet nodig. Maar hier kan je dus zeggen van, ik wil dat graag. Dan kan je kiezen waar die catalogus staat en dan kan je hem dus samenvoegen met je bestaande catalogus. Dus die mogelijkheden die zijn er. Ik zal dat nu niet doen, omdat we nu een nieuwe start maken. Dit is echt een soort van reset als het ware, hoe we aan de slag gaan met Lightroom. Maar je kan dus meerdere catalogie eigenlijk oneindig samenvoegen. En hoe groot die catalogus wordt, dat kan eigenlijk oneindig, totdat je schijf oneindig eigenlijk op een gegeven moment vol zit. Alleen die catalogus zelf is niet een groot bestand. Dat is puur het opschrijfboekje waar alles in staat. De foto's, die staan nog los op een andere plek, waar jij ze zelf neergezet hebt. En wat als je dan die losse foto's wil gaan verplaatsen? Ja.
Nou, als je nu in mijn scherm kijkt, ik heb nu net geïmporteerd. En als ik nu naar mijn mappenstructuur kijk, je ziet aan de linkerkant heb je allerlei verschillende panelen ook weer. Nog steeds in die bibliotheekmodule, daar ben je teruggekomen. En bij de mappen zie je dat ik één desktopmap heb. Ik heb een map met Tom, daar heb ik één foto van een vogel in zitten die ik van de week geschoten heb. Ik heb hier mijn map Zoom Academy Live, die heb ik net geïmporteerd. Maar het kan best zijn dat ik nu denk van, hé, ik wil nu graag mijn foto van het avondlandschap, die wil ik bijvoorbeeld in mijn mapje Tom hebben. Nou, dan is dat heel eenvoudig te doen. En de fout die we vaak maken is nu Lightroom afsluiten en buiten Lightroom om dat spul allemaal gaan verplaatsen. Alleen dan weet je zeker dat je na die tijd kan Lightroom die foto niet meer terugvinden. Ja. En dan moet je allerlei capriolen uithalen. Wil ik nu deze ene foto bijvoorbeeld verplaatsen, dan pak ik hem heel simpel op in het midden van mijn scherm. Ik kan hem verplaatsen. Ik ga naar mijn mapje Tom. Ik laat hem daar los. Hij vraagt mij nog voor de zekerheid of ik daadwerkelijk wil verplaatsen. Maar als ik zeg dat wil ik graag verplaatsen, dan zie je ook dat het mapje Tom nu twee foto's bevat. En dat zijn precies die van die vogel en die van dat avondlandschap. En in mijn mapje Zoom Academy zaten er net nog 9 in. En het zijn er nu nog 8. Dus op die manier kan je net als in een Windows Verkenner of in een Mac Finder alles verplaatsen, hernoemen, noem het allemaal maar op. Als je maar onthoudt dat je het altijd even in Lightroom blijft doen. Ja. Het kan ook zijn dat ik nu zeg die map Tom, nou dat is prima, maar ik wil daar graag een andere naam aan hangen. Dan is het heel simpel. Op die naammap gaan staan, rechtermuistoets en dan kan je kiezen voor naam wijzigen. Dus als ik dit noem natuurfotografie en ik zeg opslaan, dan wordt die naam netjes gewijzigd. Als we dit maar altijd in Lightroom doen. En we doen hier vaak heel moeilijk over. We zijn het helemaal gewend om in het Windows Verkenner of in Mac Finder te doen. Maar hier werkt het allemaal exact hetzelfde. Een map aanmaken kan ook. Rechte muisknop, map maken in. En je kan een map maken dat die daar netjes terug komt te staan. En op die manier begin je ook je structuur op te bouwen. Mm-hmm. Dus een map, hoofdmap 2020. Daaronder een map 2020-vakantie. 2020-herfst, noem allemaal maar op. Dus je kan heel daar eigenlijk alle kanten mee op. Oké. En Lisa Spiegelaar die vraagt nog, nu kun je achteraf nog trefwoorden toevoegen aan je foto's die je al hebt geïmporteerd. Nou, je hebt de foto's nu geïmporteerd. Ja. Kun je dat ook even laten zien? Zeker. Ik ga naar mijn mapje Zoom Academy Live. Ik heb daar mijn foto's. Dat daar al trefwoorden aanhangen, dat kan je ook in de miniaturen zien in het midden van je scherm. Je ziet overal rechts onderin een klein labeltje. En dat labeltje dat verraadt al dat er al trefwoorden aanhangen. Als ik nu heel graag wil dat ik bij de foto van de hond in het bos daar Yara aan wil gaan hangen, want dat is namelijk de naam van de hond, dan kan ik hier bij trefwoorden vastleggen, die kan ik openen. En dan zien we al in het blokje, er staat 2020 en er staat oktober. Dat is al wat we tijdens het importeren hebben toegevoegd. Als ik daar nu graag Yara achter wil voegen, is het net als tekstverwerking. Ik ga in dat vakje staan, ik klik één keer en ik kan zeggen, komma, Yara, enter. En Yara is als trefwoord toegevoegd. En zo kan je iedere foto apart van elkaar gaan aanpassen. En als je dit consequent blijft doen, ja, kan je ook uiteindelijk al die foto's weer terug gaan vinden die je eigenlijk nodig bent. Ja, dan vraagt Janine van de Vleuten nog, wat zijn goede standaard voorinstellingen als je in RAW fotografeert? Ik weet niet of dat nu ter sprake komt of dat we dat straks nog gaan... Ik begrijp de vraag niet helemaal. De voorinstellingen, dan hebben we het over de presets, denk ik. Ja, het zijn inderdaad voorinstellingen of dat je bijvoorbeeld meteen al kan instellen dat elke foto een hoger contrast heeft. Oké, op zo'n manier. Op die presets kom ik zo meteen nog even terug. Een stukje later in de avond, als we ook naar de zwart-wit bewerkingen gaan, dan zal ik die presets nog even aanhalen. Om een algemeen antwoord te geven, het is maar net wat je met je foto wilt. Mm-hmm. Je kan straks wel via de ontwikkelmodule, als je denkt van ik weet niet goed hoe ik moet beginnen, met welke schuiven moet ik nu aan de slag, kan je wel klikken op automatisch en dan zegt Lightroom vanzelf van oké, ik mag bepalen voor je, komen die en die schuiven op die manier te staan. Kan ik straks nog eventjes laten zien als we wat verder hiermee bezig zijn. Oké. Dan vraagt Erik Hamming nog een catalogus backup maken. Welke mappen moet je hiervoor kopiëren? Ja, je kan je catalogus backup kan je maken vanuit Lightroom zelf. Mm-hmm. Je krijgt ook één keer in de week of één keer in de twee weken als je Lightroom afsluit, krijg je vaak de vraag van wil je een backup maken? Nou, als je dan kiest voor ja, dan maakt hij die backup ook. Je kan het ook handmatig doen. Mm-hmm. Alleen dan moet je het buiten Lightroom om doen. Dat is even heel tegenstrijdig, want ik zeg altijd alles moet via Lightroom. Maar als je het handmatig wilt doen, dan kan je naar je map afbeeldingen. Binnen je map afbeeldingen zit altijd de map Lightroom. En binnen de Lightroom map zie je de verschillende catalogie terug.
En die kan je rustig kopiëren naar een USB-schijf of naar een externe harde schijf of dat soort dingen. Dat zit niet helemaal in de basis en dat zit ook niet echt in je workflow. Hè? Ja. Maar het zijn wel de dingen waar je wel rekening mee moet gaan houden als je straks een hele verzameling hebt in een jaar. Ja, dat je toch af en toe eens een keer zo'n backup gaat maken. En dat geldt zowel voor die catalogus, maar ook voor je losse foto's die ergens staan. En ook dat proces staat wel weer in de verschillende bundels beschreven van welke bestanden moet je daarvoor gaan gebruiken. Ja, dus dat staat dus ook in het nieuwe cursusboek. Yes, zeker. Ja. Okay. Backup is belangrijk, want ja, we kunnen het allemaal mooi met trefwoorden hebben, maar als de boel crasht, hebben we toch een probleem. Zeker. Dan denk ik dat we inmiddels wel een beetje door kunnen gaan met de allereerste workflow die je wil laten zien. Dat is goed. Ik heb hier een aantal foto's staan. Ik begin vandaag met de workflow van het duinlandschap. Als het goed is, heeft iedereen die ook gekregen. Als het de eerste keer is dat je dit gaat doen, dan is het heel simpel. Aanklikken van het duinlandschap, dan heb je hem geselecteerd. Dan zie je ook dat er een soort van lichtgrijs kader omheen komt te staan. En vervolgens ga je naar de ontwikkelmodule. En die ontwikkelmodule, dat zie je boven in je scherm staan. Die kan je aanklikken en je komt eigenlijk in een soortgelijk scherm als wat ik hier heb. En wat we in ieder geval in dit scherm allemaal zien, is dat we aan de linkerkant een aantal keuzes hebben. Voorinstellingen, momentopname, historie, verzamelingen. Heel veel mogelijkheden hebben we voor echt voor het bewerken niet direct nodig. Behalve die voorinstellingen, maar daar komen we straks nog op. Ook hier geldt weer, zie je ergens een driehoekje staan, dan kan je dat paneel openen en dichtmaken door op dat driehoekje te klikken. Ik hou er zelf heel erg van om heel clean te kunnen werken, dus ik heb meestal al mijn panelen dicht staan. Behalve de navigator, die zie je linksbovenin staan. Dan zie je vaak net even in het klein je foto. In het midden zie je altijd de foto waarmee je aan het werk bent. En aan de rechterzijde zie je ook allemaal weer panelen die je ook weer open en dicht kunt doen. Degene die ik altijd open heb staan is het histogrampaneel, maar ook die kan dicht eventueel. Dus je kan hier zelf keuzes maken wat je hier graag mee wilt. Als we voor het eerst gaan bewerken in Lightroom, dan is de meest gebruikte paneel is eigenlijk het standaardpaneel. En dat standaardpaneel, dat is het eerste paneel onder het histogrampaneel. En dat zie je ook staan, standaard. En die kan je openen door op dat driehoekje te klikken. En dan zie je hier al tal van schuiven opengaan. En die tal van schuiven, die kunnen de eerste keer best wel wat imponerend zijn. Dat je denkt van ja, wat moet ik met hooglichten? Wat moet ik met schaduwen? Wat moet ik met zwarte tinten? Als je het niet weet en je denkt van ik wil toch een soort van startpunt hebben, dan zie je hier in dat paneel automatisch. En dat automatisch, als ik daarop klik, ik doe het even, dan zie je al dat Lightroom zelf gaat bepalen van hoe hij denkt hoe die foto eruit moet komen te gaan zien. Dit is op zich mooi. Alleen hiervoor ga je nooit meer verder komen in het ontwikkelen wat je zelf eigenlijk zou moeten gaan doen om eigenlijk het resultaat te krijgen in die foto die je zelf graag zou willen. Dus ik maak dit ongedaan, dat doe ik onderin. Ik kan even op vorige klikken, dan is even die laatste stap is teruggedaan. Ik ga zelf aan de slag met die schuiven en voor mij zijn er vier hele belangrijke schuiven in dit paneel. En de eerste is eigenlijk wel het contrast. Het contrast van een standaard roodbestand ligt vaak wat aan de lage kant. En we kunnen dat contrast kunnen rustig opschuiven naar ongeveer een waarde van 15. En dat opschuiven, dat zeg ik altijd heel makkelijk, dat is niks anders dan die schuif verschuiven. Maar je kan eventueel ook, als je zegt van nou ik wil dat in kunnen toetsen, kan je ook achter die schuif gaan staan, één keer klikken en je kan daar ook daadwerkelijk de waarde gaan invoeren. Dus als dat die 15 moet zijn, kan je ook 15 intoetsen, op enter drukken en heb je hem ook ingevoerd. Het mooie van de schuiven is, je ziet live wat er gebeurt, dus je ziet ook gelijk hoe ver je eventueel moet gaan. Nou, twee magische schuiven in Lightroom, en dat zou voor mij al de enige reden al kunnen zijn om Lightroom te gebruiken, zijn eigenlijk de schuiven bij hooglichten en bij schaduwen. Wat je ook een klein beetje in deze foto ziet, is dat we een hele lichte lucht hebben en dat we een wat donkere voorgrond hebben. En een camera heeft altijd wat moeite bij dat soort contrastrijke situaties. En die moet een keuze maken. Of de lucht is goed, waarmee de voorgrond vaak wat donkerder is. Of de voorgrond is goed, waarmee de lucht eigenlijk te licht wordt. En met die twee schuiven bij hooglichten en bij schaduwen kunnen we dat fantastisch gaan repareren. Als ik die schuif bij hooglichten oppak en ik schuif naar links, dan zie je al dat er veel meer detail in die lucht terugkomt. Dus ik schuif hem helemaal naar links, naar min 100. Mijn schaduwen, die schuif ik helemaal naar rechts. En je ziet dat die voorgrond ontzettend mooi terugkomt. Om nu ook gelijk wat extra kleur in te brengen in deze foto, ga ik hier naar beneden, naar levendigheid en verzadiging. En dat zijn twee schuiven, daar hebben mensen vaak wat moeite mee, want ze doen bijna hetzelfde, puur het inbrengen van kleur. Levendigheid brengt alle kleuren een stuk naar boven, behalve het rood en het oranje. En die is eigenlijk een klein beetje ontwikkeld voor portretfotografie,
zodat je wel kleuren kunt gaan versterken, maar zonder dat er gelijk een gezicht wat te rood wordt. Ik gebruik daarom in een landschap liever de verzadiging. En die verzadiging die schuif ik nu op naar een waarde van ongeveer de plus 40. En je ziet dat je nu met 4 schuiven al een heel groot verschil hebt gekregen in deze foto. Als je dat verschil graag even wilt bekijken, dan kan je onderin je foto, dus onder je foto, heb je een aantal blokjes staan. En een van die blokjes is de vergelijkingsmodus en dat is II. Dus 2 van die letters I naast elkaar. Als je daarop klikt, dan zie je even de oorspronkelijke foto zoals je hem net hebt geïmporteerd. En je ziet ook gelijk al de foto zoals je hem tot nu toe al hebt bewerkt. En dan vind ik het altijd magisch dat je met 4 schuiven die foto al een compleet ander karakter hebt kunnen geven. Wil je die vergelijkingsmodus weer uitzetten? Klik dan vooraan op het grote vlakje. Dus naast RA zit links het grote vlakje. Kom je weer terug in je bewerkingsfoto. Nou, wat we nu hebben gedaan is puur dat standaardpaneel gebruiken en puur aan de slag geweest om de basisbelichting goed te krijgen en te optimaliseren. Waar we nu naartoe gaan is dat we naar een lokale aanpassing gaan. We kunnen ervoor kiezen dat we nu bijvoorbeeld alleen de lucht nog beter maken. En dat kunnen wij niet meer in het standaardpaneel doen. Dus dat standaardpaneel dat sluiten we even af. Ik klik hem dan altijd even dicht. Dat hoeft niet, je kan hem open laten staan. Maar voor het overzicht is het handig dat hij dicht zit. En daarvoor gaan we zo een selectie maken van alleen de lucht. En om een selectie te maken, een lokale aanpassing, moeten we een van de selectie-instrumenten gebruiken. En die vind je onder het histogrampaneel. Je ziet hier een aantal verschillende iconen. En we gaan nu werken met het 4e icoon, oftewel het gegradueerd filter. Tom? Ja. Hier was ook een vraag over binnengekomen van Henny Evers. Die vraagt, ik kom er niet uit om een deel van de foto te bewerken. Mm-hmm. Bijvoorbeeld de lucht is mooi, maar de voorgrond te donker. Ja. Dan moet ik toch een klein deel kunnen bewerken. Zeker. Nou, ik kom precies op dat punt uit. Dat gaan we precies nu doen, toch? Heel goed opletten, hè? Ja. Dus we gaan echt een deel bewerken. En als we het over een deel bewerken hebben, dus een lokale aanpassing, dan hebben we in Lightroom altijd 3 mogelijkheden. Een lokale aanpassing van een vlak. Dus bijvoorbeeld die voorgrond waar nu over gepraat wordt. Of een stuk van de lucht. Je kan een ronde selectie maken. Dat kan wel eens heel mooi zijn als je ergens juist de randen wat donkerder wilt maken en het midden wat lichter wilt zetten. Een soort van spotlight. En je kan zelfs nog werken met een kwastje, met het aanpassingspenseel. Dat zullen we straks ook nog gaan doen. Mm-hmm. En daarmee kan je echt heel selectief die selectie maken. Ik ga nu het gegradueerd filter gebruiken. Dat is het 4e icoon onder het histograampaneel. Die kan je gewoon aanklikken en dan gaat er een effectenpaneel open. Waarmee we straks dan ook op die lokale selectie alleen dit kunnen gaan doen. Hoe maken we dan die selectie? En dat is vaak een dingetje. Ik heb hem geactiveerd. Ik ga in mijn afbeelding staan. Er ontstaat een kruisje. En ik kan nu met ingedrukte muistoets kan ik een selectie maken. En dat zie je ook dat het nu gebeurt. Er komen lijnen in beeld. En als ik dat nu loslaat, en dan is er één probleem. Ik zie niet wat er nu daadwerkelijk dan geselecteerd is. En daarvoor is er bij die lokale selectie altijd één hele belangrijke toets op je toetsenbord en dat is de letter O. Als je de letter O intoetst, en dat doe ik nu, ik klik nu op de letter O, krijg ik een overlay te zien. Een rode gloed waarmee ik precies kan zien wat ik wel geselecteerd heb en wat niet. Alles wat rood is, valt in de selectie en alles wat niet rood gekleurd is, valt buiten de selectie. En het mooie van het gegradueerd filter is dat je 3 lijnen ziet. Als ik die onderste lijn oppak en met ingedrukte muisknop versleep, kan ik de overgangsrand harder en zachter maken. Dus ik kan een heel natuurlijk overloop creëren. En ik kan ook die volledige selectie nog oppakken door op het bolletje te staan, een stukje naar beneden te slepen. En dat je een klein beetje van het gras meeneemt is op zich niet zo erg. Maar je ziet nu dat er een prima selectie gemaakt is van die lucht. Je ziet ook dat bij mij de lijnen schuin staan. En je kan die lijnen schuin zetten door naast het bolletje te gaan staan. En dan krijg je een soort van boogje met 2 verschillende pijltjes. En als je dan met ingedrukte muistoets aan de slag gaat, kan je ook die selectie gaan kantelen. Dus je kan op deze manier een hele grove selectie maken van die lucht. Als ik dat gedaan heb en ik weet wat ik geselecteerd heb, kan ik weer met die letter O die overlay gaan uitzetten. Dus als ik daarbij op klik, is de overlay uit, maar de selectie bestaat nog. Dus de selectie is niet weg, alleen die overlay is weg. En ik kan nu aan de rechterkant met de schuiven die nu openstaan, mijn aanpassingen doen puur op dat stuk wat ik net geselecteerd heb, dus op die lucht. En wat ik in dit geval ga doen, is nog meer detail in die lucht aanbrengen door de hooglichten weer omlaag te brengen. Ik ga in dit geval de helderheid omhoog brengen. En daarmee wordt je foto niet helderder, maar er komt veel meer tekening in die lucht. En wat ik zelf erg mooi vind om de foto iets meer in balans te brengen, is bijvoorbeeld om te zeggen van ik ga die lucht wat warmer maken. En daarvoor pas ik de temperatuur aan. En als ik die temperatuur naar rechts verschuif,
dan zie je dat er iets meer van dat oer-Hollandse karakter in komt. En als je dit gedaan hebt, klik je op gereed en heb je echt een lokale aanpassing gedaan als het ware. Ja, Martijn Jacobs die had hier nog een vraag over. Die vraagt, ja? Ik krijg de kleur groen in plaats van rood bij de overlay. Hoe kan dat? Dat is een hele goeie, heb ik nog nooit gehad. Dan zou het misschien kunnen zijn dat je in je instellingen, bij je basisinstellingen, een keuze kunt maken voor de kleur van de overlay. Standaard staat die overlay, in ieder geval zoals ik het altijd heb gezien, altijd op rood. Dus groen, ik heb het niet gezien, maar het kan best zijn dat je het kan instellen of dat het ergens in te stellen is. Maar bij mij staat die altijd op rood. En ik denk dat dat bij de gros van de kijkers ook zo zal zijn. Oké. Eli Minkman die vraagt nog, hoe kun je de kleuren die op elkaar aansluiten samen laten bewegen tijdens het aanpassen? Stel je schuift naar rechts in blauw, welke knop druk je in zodat bijvoorbeeld groen en paars tegelijkertijd ook mee blijven? Ja, dan kom je eigenlijk al een heel klein beetje in de expertbewerkingen als het ware. Nou, ik kan dat heel snel specifiek laten zien. Ja. We hebben namelijk niet alleen het standaardpaneel, we hebben ook nog wat verschillende panelen. Bijvoorbeeld HSL kleur. Dat is het vierde paneel wat je tegenkomt. Het derde paneel onder het histogrampaneel. Als je daar op HSL kleur klikt, dan zou ik nu kunnen kiezen om per kleur, wat je hier ziet, kan ik ervoor kiezen om de luminantie aan te passen, om de verzadiging aan te passen of de kleurtoon aan te passen. Dan specifiek wordt er gevraagd om dat groen te versterken. Als ik hier nu op verzadiging klik, dan kan ik kiezen om dat groen inderdaad te gaan versterken. Door met mijn schuiven aan de slag te gaan. Alleen het gevaar hierin is dat de aangrenzende kleuren niet meegaan. Ja. En dat is ook wat hier bedoeld wordt. Ja. Als je dat wel wilt, dan is er een trucje voor. En dat staat ook weer in de bundel, komt dat wel terug. Maar dit is wel eventjes ietsjes verder dan de basis. Dan zie je links in het paneel zie je een heel klein bolletje staan. En als je dat bolletje aanklikt, dan komt dat bolletje los. Dan kan ik ergens in mijn afbeelding gaan staan van de kleur die ik wil aanpassen. En dan zie je ook, als je bij mij weer in die schuiven kijkt, dat Lightroom nu herkent dat het de gele kleur is, omdat daar een soort van grijs blokje omheen komt te staan. Als ik nu mijn muistoets ingedrukt hou, en dat kunnen jullie niet zien, maar neem van mij aan dat ik nu mijn muistoets ingedrukt houd, en ik beweeg de muis met ingedrukte toets van mij af, dan zie je dat die kleuren aangepast worden. Ik doe dat even heel overdreven. Maar je ziet ook dat nu niet alleen meer het groen aangepast wordt, maar ook die aangrenzende kleur geel. En het mooie daarvan is dat je niet van die vlekkerige resultaten krijgt, doordat juist die aangrenzende kleuren dus heel langzaam meelopen. Ik denk dat dit bedoeld wordt met die vraag. Ja. Dus dat doe je eigenlijk door gebruik te maken van dat bolletje. En als je dat gedaan hebt, kan je weer op gereed klikken. En dan heb je dat voor elkaar. Nou, perfect. Mooi, hè? Ja. Goed. We hebben die laag aangemaakt. Nou, ik laat nog een heel klein stukje nog om één keer te herhalen hoe je dat doet. Met die laag aanmaken maak ik nog een tweede laag aan. Ik ga dat weer met een gegradueerd filter doen. Letter O. Je kan je gegradueerd filter instellen. Ik doe nu in dit geval bewust niet over de hele lucht. Ik doe maar een klein stukje van de lucht. Ik heb een klein stukje van die lucht geselecteerd. Ik zet hem weer met de letter O. Doe ik de overlay-functie weer uit. En wat ik nu nog ga doen is een soort van overloop creëren. Ik heb die lucht net helemaal wat warmer gemaakt. Maar ik ga juist nu met een blauwe gloed eroverheen zorgen dat er iets verloop in komt. En dat kan ik doen door te kiezen hier bij kleur. Dat is een hele mooie tool die heel weinig gebruikt wordt. Daarachter zie je een vlakje met een kruis erin. En als je daarop klikt, dan gaat er een kleurenkiezer open. En ik zal nu bewust even op groen klikken. Dan zie je dat er een groene gloed overheen komt. Maar als ik lager in die panelen ga zitten, dan kan je zien dat je heel subtiel een kleur kunt gaan kiezen. Waardoor je nu een blauwe overloop krijgt. En dat heel langzaam loopt op die onderliggende laag die eigenlijk in dat geel zit. Als je dat gedaan hebt, kan je weer op gereed drukken. En dan heb je dat eigenlijk voor elkaar. Nou, de laatste stap die ik in deze workflow wil laten zien is nog even het bijsnijden. Is ook veel gedaan, het kroppen. Deze foto is gemaakt in de 4:3 stand. Het is vrij vierkant. En het kan wel eens mooier zijn dat je zegt van oké, ik ga hem bijsnijden zodat we iets meer een panorama effect krijgen. En het bijsnijden, dat kunnen we ook weer doen onder het histogrampaneel. Het eerste icoon wat je tegenkomt is de uitsnijdbedekking. Als ik hierop klik op die uitsnijdbedekking, dan krijg ik de mogelijkheid om uit te gaan snijden. Dat kan je op verschillende manieren doen. Of door hoeken op te pakken en te gaan verslepen. Maar je kan ook kiezen in het paneeltje dat open staat. Bij origineel zie je twee pijltjes staan. Als je daarop klikt, kan je een voorgeprogrammeerde beeldverhouding kiezen. Ik hou heel veel van 2:3. Als ik die aanklik, dan zie je dat het kader bijgesneden wordt. Dat zie je ook aan de linkerkant in je navigator terug.
Ik kan eventueel nog gaan verschuiven. En als ik dit naar mijn zin heb, sluit ik dat af met gereed. En heb ik hier eigenlijk mijn voor- en mijn na-foto. En dan denk ik dat er een wereld van verschil is opgetreden met een paar simpele stappen in Lightroom. En of je dit nu in Classic doet, of dat je dit nu in een andere Lightroom-versie doet, je kan hier tot hetzelfde resultaat gaan komen. Ja, het resultaat ziet er goed uit. Het zijn echt twee verschillende foto's, inderdaad. Ja. Dan waren er ook nog een paar vraagjes over hoe je dat overlay doet. We hebben het al twee keer laten zien. Ik weet niet. Ik laat helemaal niks meer zien, geloof ik. Ik weet niet wat er hier gebeurt. Er gebeurt van alles. Nou, dan ga ik even praten over de nieuwe cursus waar dit in zit. Ja. Dit is allemaal onderdeel van de nieuwe cursus Workflows in Lightroom, de 2021 editie. Dat is een nieuw boek en die is nu ook te vinden op zoomacademy.nl. Het boek gaat binnenkort naar de drukker, dus het duurt nog even voordat je hem in huis hebt. Maar de cursus staat al online, dus de cursusbundel kun je ook gewoon kopen. En deze week geldt de actie weer met de code LIVE voor 10 euro korting op de gehele Zoom Academy. Dus ook op alle andere cursussen, maar ook alvast op deze. En vind je dit nou een leuke video? Doe alsjeblieft even een duimpje omhoog. En abonneer op ons kanaal. Ben je er weer? Alles werkt weer. Nou, fantastisch. Gaat dus de brandweer. Niks aan de hand. Je had nog een vraag, zei je. En toen klapte alles eruit. Ja, het ging over het overlay. Je hebt het nu twee keer laten zien. Volgens mij hadden mensen nog een paar vragen over oudere versies van Lightroom. Zit dat daar ook in? Vanaf Lightroom 6 kan je die overlay gebruiken. Mm-hmm. Uit mijn hoofd. Daarvoor, Lightroom 5, had die mogelijkheid nog niet. Ja, oké. Wil je dan heel goed kunnen zien wat je aan het selecteren bent, dan kan je een klein beetje vals spelen. Mm-hmm. Zet je bijvoorbeeld je belichting even helemaal naar de min. En dan zie je wel dat alles zwart wordt. Donker, als je dat dan, ja. Dus daar kan je wel een klein beetje mee vals spelen. Maar vanaf Lightroom 6 zit die overlay-functie in ieder geval aan boord. Oké, nou, dat is een goed tip. Gaat het dan ook nog te snel? Dan kun je hem ook nog later terugkijken op ons YouTube-kanaal of zoom.nl. Dus als het te snel gaat en je wil nog even langzaam alle stappen nalopen die Tom heeft gedaan, dan kun je dit later even terugkijken met ook de raw oefenbestanden erbij. Dus dat is altijd makkelijk. Ja. Dan denk ik dat we wel verder kunnen naar de volgende stap. Goed zo, dan gaan wij door naar de volgende stap. En voordat ik doorga naar die volgende stap, wijs ik iedereen er nog even op. Als je nu in mijn bibliotheek kijkt en je zit naar die bewerkte foto te kijken, dan zie je dat er nu zelfs drie icoontjes in de miniatuur zitten. Eentje van het labeltje. Dat we net aan de slag zijn geweest met trefwoorden. Je ziet ook dat er een heel klein vierkantje in staat. Betekent dat we hem bijgesneden hebben. En dat plus en minnetje wat erin staat, kun je altijd terugzien dat je je foto al bewerkt hebt. Daar kan je uiteraard wel op door. Maar dan zie je in ieder geval dat er ook al een bewerking op plaats heeft gevonden. Ik ga naar de foto van Yara. Dat is de foto van de hond. Ik ben helemaal fan van die foto. Ik heb hem zelf niet gemaakt. Ik vind hem echt fantastisch. Ik heb hem aangeklikt. Ik ga naar de ontwikkelmodule. En ja, die foto, die is fantastisch, alleen we zien dat er nog wat benen op staan. De hond zal waarschijnlijk een snoepje boven zich hebben gehad of iets dergelijks om een fantastisch portret te maken. Maar we gaan deze foto een klein beetje een ander karakter geven. En het eerste wat ik nu ga doen is die foto weer bijsnijden. Dat hebben we net ook gedaan. Dus dat is weer dat uitsnijdkader. En dat uitsnijdkader heb ik net gekozen om een van de geprogrammeerde voorinstellingen te gebruiken. Maar je kan ook bijsnijden door een van die hoeken op te pakken in die foto en met ingedrukte muistoets gewoon naar binnen te trekken. Op die manier kan je ook die uitsneden gaan maken. Wil je nu dat de uitsnede altijd het formaat houdt van het origineel, dus deze foto was gemaakt in de 3:2 formaat, wil je ook dat dat overeen blijft, dan kan je aan de rechterkant kiezen om het slotje wat je ziet staan, het hangslot, om die gesloten te houden. Wil je een vrije uitsnede maken, dat dus de originele verhouding niet meer belangrijk is, dan kan je het slotje openen. Ik had al aangegeven dat ik van 3:2 hou, dus ik hou lekker dit overeind. En ik heb hem wat bijgesneden, ik heb de voeten en de benen eraf gehaald. En ik kan nu op gereed klikken en dan heb je je uitgesneden foto komt in beeld. Nou, waar heel veel vragen over binnen zijn gekomen, is over het weghalen van vlekjes, over het weghalen van elementen. En dat zullen we ook in deze foto gaan doen. De foto is op zich helemaal perfect. Alleen aan de linkerkant, daar zien we toch een stuk van een boom in zitten. En dit stuk van die boom, die leidt misschien wat af en we gaan jullie laten zien hoe je die weg kunt gaan halen. Je kan ook kleinere vlekjes weg gaan halen, als dat wat vrijstaand is. Dat doe je vaak in een portret of iets dergelijks. Die boom zal ook nog wel lukken. Maar als we nu de boom helemaal achter Yara weg willen gaan halen, dan zal Lightroom niet toereikend zijn. Dan zal je naar programma's als Photoshop moeten. Dat weghalen van vlekken en van ongewenste elementen, dat doen we weer onder het histograampaneel. En dat is het tweede icoon, de vlekkenverwijderaar.
Die vlekkenverwijderaar die kan je oproepen met de letter Q op je toetsenbord. Maar je kan hem ook gewoon aanklikken. En als je hem dan aanklikt, dan gaat er weer een paneeltje open. En in dat paneel kan je de grootte van de vlekkenverwijderaar aanpassen. Door puur naar links en naar rechts te gaan schuiven. De tweede regelaar die je tegenkomt is de doezelaar. En die doezelaar is best wel belangrijk. Want die zorgt er straks voor of je een harde rand krijgt bij wat je weg hebt gehaald of een zachte rand. Het is het handigste om die rand niet te hard te maken, anders valt het te veel op dat er wat weggehaald is. De dekking, daarmee kan je nog bepalen of er iets van de originele onderlaag nog moet blijven bestaan. Wil je dat niet, dan zet je dit op 100. Ik kan nu proberen die boom hier weg te gaan halen. En dat kan ik doen door met ingedrukte muistoets over die boom heen te schilderen. Dan wordt dat ook wit gearceerd, dus ik ga er even wat ruim overheen. En als ik dat loslaat, dan zal Lightroom op zoek gaan naar een plek in de foto waarvan Lightroom denkt, dat stuk ga ik gebruiken om dat andere stuk weg te gaan halen. Als je het niet eens bent met die keuze, dan kan je dat gekozen stuk gewoon oppakken, dat kan je gaan verslepen. En je kan op die manier zelf bepalen met welke informatie uit de foto je het originele stuk invoert. Ik zet het nu kort naast elkaar, zodat je wat overloop krijgt. En op die manier heb je eigenlijk die boom aan die linkerkant behoorlijk goed weggepoetst. Als je weet dat hij er gezeten heeft, dan zie je het misschien nog. Maar voor de eerste keer als iemand nu deze foto ziet, zal niet opvallend zijn dat daar een boom heeft gezeten. Dus op die manier kan je makkelijk stukjes weghalen uit je foto. Nou, wat we voor de rest graag in een foto willen, is vaak goed contrast. En dat goede contrast creëren, dat kunnen we weer doen in het paneel standaard. Daar begint bijna elke bewerking mee. En wat we hier veel hebben gedaan, is puur werken met die verschillende schuiven. Alleen wat vaak lastig te beoordelen is, is of jouw foto nu overbelichte delen of onderbelichte delen bevat. Met name als je op een scherm werkt die heel fel staat, dan lijkt het al heel snel dat het overbelicht is, maar dat hoeft helemaal niet zo te zijn. Of als je scherm heel donker staat, dan lijkt het zwart misschien al donkerzwart, maar dat hoeft niet het geval te zijn. Als je goed in je histograampaneel kijkt, dan zie je links in dat histograampaneel bovenin en rechts bovenin twee driehoekjes. Dat zijn verklikkertjes. En dat linker driehoekje, dat klik ik aan, komt een wit vierkantje omheen te staan en het rechter driehoekje klik ik ook aan. Op dit moment heb ik mijn verklikkers aangezet. Als ik nu naar mijn panelen ga, naar mijn paneel ga in het standaardpaneel en ik ga naar witte tinten en ik zou nu mijn witte tinten te veel naar rechts draaien omdat ik meer contrast wil, dan komt er op een gegeven moment rood in mijn scherm. En dat rood geeft niks anders aan van, pas op, je hebt nu uitgebeten stukken in je foto, dus dat gaat mis. Dus ik ga net zo lang schuiven totdat ik eigenlijk nergens meer dat rood terugzie. En dan kom ik ongeveer uit op een waarde van rond de 42, 43. Hetzelfde kan ik doen met het zwart. Als ik het zwart nu te donker maak, dan komt het blauw in mijn beeld. En het blauw geeft aan van, let op, je hebt onderbelichte delen. Dus ik ga net zo lang schuiven, totdat ik eigenlijk nergens meer dat blauw terugkrijg. En dan kom ik ongeveer uit op een waarde van min 3. Door met die verklikkers te werken, krijg je dus met blauw en met rood inzichtelijk waar je de problemen tegen gaat komen als je dus met die schuif aan de slag gaat. Heb je dit netjes gedaan, dan kan je dat eventueel weer uitzetten, die twee verklikkertjes. En dan heb je nu het perfecte contrast gecreëerd waarmee het wit optimaal is, maar waarmee ook eigenlijk het zwart optimaal is, zodat je eigenlijk het ultieme contrast hebt. Mooi, dan hebben wij onze contrasten geoptimaliseerd, we hebben een boom weggehaald, we hebben hem bijgesneden. We gaan nu een klein beetje een herfstachtig karakter in deze foto naar voren brengen. En dat betekent dat we eigenlijk de totale achtergrond een klein beetje een warmere gloed gaan maken. Dat hebben we net ook met de lucht gedaan. Alleen toen deden we dat met ons gegradueerd filter en dat was echt voor een vlak. Alleen dat kunnen we hier niet gebruiken, want dan valt er een deel van dat vlak zal over de hond heen vallen. En daarvoor gaan we nu aan de slag met ons aanpassingspenseel. Dat is het laatste penseel, of het laatste instrument onder je histograampaneel. En als je die aanklikt, dan gaat er weer een scherm open met allerlei verschillende schuiven. En helemaal onderin, in dat paneel, zie je de penseelinstellingen, waarmee je weer een grootte van een penseel kan instellen, waarmee je de doezelaar weer kunt instellen, dus hoe hard mogen die randen worden. Je kan de stroom instellen, die kan je standaard op 100 laten staan in dit geval. En we hebben hier nog een vinkje met automatisch maskeren, wat we aan en uit kunnen zetten. En het automatisch maskeren is een belangrijk vinkje. Als je die niet gebruikt, en ik zou nu gaan selecteren, ik druk eerst weer op de letter O, dat moeten we altijd doen als we een lokale selectie maken, en ik ga nu selecteren, dan heb je kans dat je per ongeluk over de hond heen gaat. En dat wil je eigenlijk niet, dus daardoor is het handiger om te kiezen voor automatisch maskeren.
als je het automatisch maskeren aanzet en je gaat nu weer selecteren en je gaat niet te ver over de hond heen, dan zal de Lightroom automatisch de randen detecteren en stoppen bij het begin van die hond. Ga je er nu toch overheen, wat ik dus nu hier ook eventjes bewust doe, dan kan je ook stukjes uitgummen. Je ziet nu, als je je muistoets niet ingedrukt hebt, dat er in dat rondje een plusje staat. Maar als je nu op een Windows computer werkt, kan je de Alt-toets ingedrukt houden. En op een Mac computer kan je de Option-toets ingedrukt houden. Dan zie je dat er een minnetje ontstaat. En dan kan je ook weer stukjes met dat minnetje, met die ingedrukte Options-toets of Alt-toets weer gaan uitgummen. Nou, op deze manier selecteer je zo nauwkeurig mogelijk die randen rondom de hond als het ware. Ik doe het nu even grof, want hier moet je eigenlijk best wel wat tijd voor gaan nemen. Dus ik ga dit even in verband met de tijdsbesparing even wat snel doen. Ik zal het met de min-toets een beetje weghalen. En de grotere stukken, daar kan je het automatisch maskeren wel weer uitzetten. Die kan je dan vrij snel en vrij grof gaan selecteren. En als je dit dan helemaal rood hebt gemaakt, dan kan je straks je overlaymasker weer gaan uitzetten. Nou, ik heb nu mijn achtergrond helemaal geselecteerd. Je ziet dat ik per ongeluk kleine stukjes nog van de hond mee heb genomen. Nou, we moeten secuur werken. Daar moet je echt even de tijd voor nemen. Als je dat gedaan hebt, dan kan je de overlaymasker weer uitzetten. En om nu die achtergrond dan weer die warmere groet te gaan geven, ga ik naar die temperatuur en die schuif ik een heel stuk op. En dan zie je dat er een wereld van verschil optreedt. Als je die twee foto's naast elkaar gaat zien, dan weet je in ieder geval dat er een heel ander karakter gaat optreden. Ja. Ja, het was een redelijk coole foto. Ja. En nu is het een hele warme, herfstige foto geworden. Ja, het is maar net wat je daar zelf mee wilt gaan doen als het ware. En dat is het mooie van Lightroom. Jij bent zelf de baas over wat je uiteindelijk uit die foto wilt gaan halen. Ja. Wat ik zelf nog heel graag in deze foto doe, is nog één keer weer met dat gegradueerd filter aan de slag. Om eigenlijk hier die voorgrond een klein stukje donkerder te maken. Maar ook een klein beetje minder scherp te maken. En wat minder opvallend, zodat er nog meer diepte in die foto komt. De achtergrond die zit al heel mooi wazig. De hond zit heel mooi in de scherpte. En we kunnen nog eventueel die voorgrond ook nog een heel klein beetje aanpassen. Nou, dat gegradueerd filter hebben we net gehad. Aanzetten, letter O, uittekenen wat je wilt selecteren. Als je dit uittekent, dan valt die gelige achtergrond, die warme achtergrond, die valt heel even weg. Maar zodra als je je overlaymasker weer uitzet, zal je hem ook weer terug hebben. Ik heb die selectie gemaakt. Ik pas nu alleen de belichting nog wat aan naar beneden. Ik pas de helderheid naar beneden aan. En ik pas in dit geval ook nog de scherpte helemaal naar min. En als ik dit alweer aanpas, dan zie je dat er veel meer diepte in die foto komt. Zodat die voorgrond, die is net wat minder opvallend als het ware. En zo kan je heel veel kanten op met één zo'n foto. Ja, en dan Nanny de Haas die vroeg nog, na een graduated filter aanpassen en op gereed te hebben gedrukt, kun je dan nog terug naar dat filter om het aan te passen? Zeker, als ik nu denk van, ik heb dat filter nu aangepast, maar ik had het toch nog wat verder moeten doortrekken of iets dergelijks. Dan kan je weer op het vierde icoon waar het gegradueerd filter zit. Als je die aanklikt en je gaat in je afbeelding kijken, dan zie je hier een bolletje staan. En dat bolletje, dat verraadt van, er is al een gegradueerd filter. Ik zou er nu eentje bij kunnen maken, maar ik kan ook het bolletje aanklikken. Dan komt dat bolletje weer tot leven en dan kan ik dat gegradueerd filter weer met die letter O weer zichtelijk maken. En als ik denk van, ik wil nog een klein beetje opschuiven, ik wil nog iets meer richting de voeten, de poten van de hond hebben en nog richting de bovenkant van het voorste stuk, kan je dat dus altijd nog weer gaan aanpassen. Als je nu denkt van, prachtig, ik wil hem helemaal weg hebben, kan ook. Dan klik je één keer op het bolletje, druk je op backspace of op delete en dan zie je hem helemaal verdwijnen. Nu laten we hem mooi staan, want dat doet heel veel in deze foto. Maar je ziet nu dat ik hem ietsjes heb aangepast. Ja. Dus je kan hem constant weer gaan oproepen. En dit blijft altijd bestaan. Dus als ik nu terug zou gaan naar het duinlandschap en ik denk van, ik wil die lucht aanpassen, gaan we weer terug, dat bolletje opzoeken en je aanpassingen weer doen. Ja. Ja. Dan vraagt Henk-Jan Stuiver nog, is het nog aan te raden om de vacht hier bijvoorbeeld te bewerken met structuur? Of een bepaald contrast toe te voegen aan de hond? Deze foto is één van de twee dierenfoto's die in de bundel verwerkt zitten. Mm-hmm. Ik heb er nog eentje in zitten met de doodskopaapjes. Daar hebben we ook inderdaad gezegd van, we gaan die huid nog helemaal selecteren. Ja. En daarmee ga je nog met de textuurschuif, die zie je bij presentie zie je die zitten, ga je nog net meer detail leggen in die structuur. Om het een beetje beknopt te houden, heb ik hem hier niet in zitten. Ja. Maar je zou dus nu weer dat penseel kunnen pakken, dit helemaal gaan selecteren. En met de scherpte en met textuur aan de slag, door die vacht nog meer naar voren te brengen. Die schuif bij
textuur. Die hebben ze een aantal jaren geleden ook bij Lightroom ingebracht. Dus in Lightroom 5 zit die bijvoorbeeld nog niet. Maar die is ook speciaal eigenlijk voor vacht van beesten is die eigenlijk aangebracht. Dus die werkt daar heel mooi voor. Dus als je dat wil doen, absoluut. Ja. Ja, er was nog wat verwarring over de nieuwe cursus. Dit gaat om de Workflows in Lightroom 2021 editie. Dit is in principe een opvolger van de 2020 editie en is dus ook een gehele nieuwe cursus. Er staan allemaal nieuwe workflows in, er staan allemaal nieuwe tips in. Dus ja, daar hebben we nu deze livestream voor gecreëerd en gaan we dus nu de eerste stappen laten zien die ook in de cursus verwerkt zijn. Ja, om daar een heel klein beetje op in te haken. Deze stappen gaan misschien voor sommige mensen al best wel ver, want dit is toch al wel een dingetje. Als we naar de nieuwe bundel kijken, hebben we ook gekeken van oké, hoe kunnen we ook een instapniveau daarin bedienen. Dan gaan we ook heel simpel eerst zeggen van oké, hoe werken we dan met een preset? Mm-hmm. Of hoe kunnen we vanuit die basis aan de slag gaan? Dus er zit voor elk wat wil zitten wel in. Dus het is een basis, ja, tot een redelijke stap verder. En ja, daarboven zal er nog een expertverhaal kunnen gaan komen. Dan ga je heel erg in detail. Maar dit soort dingen komen erin. Maar meer de basis is ook aanwezig in de bundel. Dus je hoeft niet helemaal overdonderd te zijn als je nu denkt van hé, dit is moeilijk. Kijk het ook maar eens terug, dan valt het allemaal wel mee. Maar je zal ook zien dat er in de bundel en in de cursus ook de eenvoudigere bewerkingen zitten. Ja. En daarnaast hebben we dus nu de actiecode LIVE. Daarmee kun je tot en met vrijdag 10 euro korting krijgen op Zoom Academy. Dus op deze nieuwe cursus van 2020, de opvolger van de 2021 en de opvolger van de 2020 versie. Maar die van 2020 kun je dus ook met 10 euro korting kopen als je dat wil. Ja. Mooi. Nou, ik denk dat we de foto van Yara aardig hebben opgeknapt, mooi hebben bijgesneden. En ik denk dat we naar een volgende workflow gaan. Ja, ja? Dat is goed. Dan ga ik weer terug naar mijn bibliotheekmodule. Dan zien we ook weer dat Yara ook uitgesneden is. Ook wat plusjes en minnetjes heeft gekregen. De volgende foto die ik eigenlijk mee ga pakken. Dat is de foto van een flatgebouw. Dat is misschien niet de meest inspirerende foto. Maar we gaan kijken hoe we een omzetting kunnen doen naar zwart-wit. We hebben vrij veel vragen over zwart-wit fotografie gekregen. Dat zie je natuurlijk heel veel in architectuur terugkomen. Dat zie je ook in portret terugkomen. Dat zie je ook in straatfotografie terugkomen. En Lightroom biedt eigenlijk 4 verschillende mogelijkheden om een foto naar zwart-wit te gaan krijgen. Ik heb die foto nu eventjes hier opgepakt. En ik ga als eerste weer naar de ontwikkelmodule uiteraard. En daar hebben we onze foto. En de standaard procedure is in mijn workflow altijd beginnen met dat standaard paneel. En dat standaard paneel is nu niks anders weer dan de hooglichten aanpassen. En je ziet gelijk wat er gebeurt in die wolkenpartij. De schaduw een heel klein beetje aanpassen. Misschien de totale belichting wel een klein beetje omlaag halen. Zodat er zoveel mogelijk belichting komt en zoveel mogelijk detail komt eigenlijk in die foto. Nou, daar kan je mee tweaken en wat je allemaal maar wilt. Dat is puur je eigen inzicht. Maar het gaat mij in deze workflow eigenlijk even om het omzetten naar zwart-wit. Die vraag is er ontzettend veel geweest. En we gaan ook in deze workflow niet 1 zwart-wit foto omzetting doen, maar we doen er 4. En daarmee leren we je ook gelijk van hoe je straks virtuele kopieën kunt maken. Zodat je soms van een foto, en of dat nu deze is of een mooie portretfoto, eens meerdere versies kunt maken. Wil je een sepia foto hebben, wil je een zwart-wit foto hebben en wil je nog iets in kleur doen, dat je ook meerdere versies kan maken zonder dat dat extra geheugen opslokt van je harde schijf. De makkelijkste manier en de meest eenvoudige manier om een foto naar zwart-wit om te zetten, het is eigenlijk een hele simpele en die vind je in het standaard menu. Of in het standaard paneel moet ik zeggen. In het standaard paneel zie je bovenin behandeling staan en daarnaast zie je kleur staan. Dat staat standaard als wit geageerd. Maar als ik vervolgens hier op zwart-wit klik, dan zal alle kleur uit die foto gaan verdwijnen. En hoera, we hebben met 1 druk op de knop, hebben we eigenlijk die foto al omgezet naar zwart-wit. Dit zal bij de ene foto al prima kunnen werken, maar ja, de ene foto vraagt om een andere omzetting dan de andere. En dat is een beetje afhankelijk van de kleuren die ook in zo'n foto zitten. Dus dit is de meest simpele manier die er eigenlijk is. Een tweede manier die we kunnen gaan doen, die gaan we toepassen op een nieuwe foto. Op eigenlijk een kopie van deze foto. En hoe kunnen we dat doen? Als je eerst kijkt onderin je balk, dan zie je daar de foto's waarmee je aan het werk bent. En dan zie je in ieder geval die foto in het zwart-wit ook tussen staan. Ik heb hier meerdere foto's staan. Jullie misschien nog wel meer, maar misschien ook wel gewoon de 3 die je vandaag hebt gedownload. Maar je hebt daar meerdere foto's bij elkaar staan. Ik ga nu in mijn hoofdfoto staan en ik druk op mijn rechtermuisknop. En als ik daar dan vervolgens kies voor virtuele kopie maken, dan wordt er onderin mijn balk een
tweede foto gemaakt die er exact hetzelfde uitziet als waar ik nu mee bezig was. En die herken je aan een ezelsoortje. En het ezelsoortje wil zeggen van, hey, ik heb een kopie gemaakt van je basisfoto. En die heeft de bewerkingen die je tot dan toe hebt gedaan op die basisfoto. Dus die foto, ja, kan je dus doorgaan om te gaan bewerken zoals je nu een tweede versie van die foto zou willen maken. Dit is ontzettend handig als je in een opdracht werkt en je wilt toch verschillende versies kunnen tonen. Of je wil eens kijken van wat kan ik allemaal uit één foto gaan doen. Dit kost je geen extra opslaggeheugen, dus die foto die wordt niet fysiek gekopieerd. Er wordt alleen een tweede blaadje vrijgegeven waarop geschreven wordt wat er met die basisfoto eigenlijk gebeurt. Nou, de tweede manier waarop we nu die zwart-wit omzetting kunnen gaan doen, is niet meer gebruik te maken van dit paneel aan de rechterkant. Maar we gaan eigenlijk naar de panelen aan de linkerkant. En aan de linkerkant komen we tegen de voorinstellingen. Als je de bundel aanschaft en de cursus doet, dan krijg je ook presets mee. En die presets, die voorinstellingen, die kan je met één druk op de knop kan je die toepassen op een foto. Daarmee kan je eigenlijk een soort van startpositie kiezen waarmee je verder nog aan de slag zou kunnen gaan. Die voorinstellingen, die kan je openen door te klikken op het driehoekje. En dan zie je allemaal verschillende voorinstellingen die er zijn. Kleur, creatief, zwart-wit, die zijn standaard meegeleverd met Lightroom. En als je zwart-wit opent, dan krijg je verschillende presets te zien. En je kan gewoon zweven met je muis over die verschillende presets. En dan zie je al even wat er gebeurt in je foto als je dat zou willen toepassen. Ik vind zelf hier het hoog contrast dat het heel erg mooi doet. Als ik die graag wil toepassen, dan klik ik puur op hoog contrast. En heeft mijn zwart-wit een andere omzetting gekregen als dat ik net zelf heb gedaan. Je kan ook rustig met al die andere presets aan de slag, maar dit is vaak een uitgangspositie waarmee je verder dan weer kunt gaan werken met je standaardpaneel of wat dan ook. Je ziet ook dat daar schuiven zijn aangepast en die schuiven die zijn puur aangepast op basis van die preset. Als je nu zelf denkt van ik wil de schaduwen toch meer omhoog hebben, ben je uiteraard vrij om dat volledig te overroelen. Het is dus altijd een startpositie. Die presets, die zijn eigenlijk geweldig. Die presets die zijn standaard meegeleverd. Je kan presets kan je downloaden. Die zijn op verschillende sites te krijgen. Die zijn bij de bundel meegeleverd. Je kan ook presets zelf eventueel maken. Dus als je een keer een hele toffe foto hebt gemaakt en het staat ook in de bundel, kan je zelf aangeven dat je die preset wilt opslaan. Zodat je in een later stadium op een andere foto nog eens een keer kunt gaan toepassen. Ja, ik had er nog wel een vraag over. Ja? Want bij de nieuwe bundel zit dus ook presets. Weet je hoeveel er te zijn? Nee, dat weet ik niet exact. Ik weet wel dat ik een heel aantal heb gemaakt. En er zitten heel variërende dingen tussen. Dat je met één druk op de knop herfstkleuren kunt creëren. Of een landschap in één keer naar voren kunt halen. Dus dat zijn er wel een aanzienlijk aantal. Het exacte aantal durf ik je niet te zeggen. Ik krijg het aantal net doorgestuurd. Oh. Het zijn er 68. Ik wou net zeggen, volgens mij zijn het er 68. Ja. Nou, mooi. Nee, ik wist het niet. Maar 68 dus. Nou, dat zijn er heel veel. Ja. En er zit van alles wat tussen. Voor portret, voor architectuur, voor landschap, voor dieren. Dus ja, een hele keur aan verschillende presets. Ja, nou, fantastisch. Ja, vind ik ook. We krijgen ook dan heel vaak de vraag, maar ik dacht dat je die vraag ging stellen. Oh. Hoe krijg ik dan die presets allemaal in Lightroom? En die vraag die kwam vandaag rond 7:30, zag ik die ook al in de live chat wat langskomen. Ja. Als je die presets wilt gaan importeren in Lightroom, dan was daar vroeger een heel gedoe mee. Dat is heel makkelijk. Als je bij je voorinstellingen kijkt, aan de linkerkant, waar je ze net allemaal had, zie je naast het woord voorinstelling, zie je namelijk een plusje staan. Als je daar op dat plusje klikt, dan kan je kiezen voor een voorinstelling maken, voorinstellingen importeren. Dus als jij je mapje met voorinstellingen ergens op je bureauplaat hebt staan, dan kan je hier kiezen voorinstellingen importeren, dat mapje aanklikken en dan rollen ze netjes naar binnen. En dan komen ze ook hier bij de voorinstellingen komen ze te staan. Ga je nu zelf aan de slag met voorinstellingen maken, want die heb ik ook al langs zien komen in de chat. Waar blijven die dan? Die komen namelijk niet hier te staan. Maar als je verder naar beneden scrolt, kom je op een gegeven moment bij de gebruikersvoorinstellingen uit. En als je dat driehoekje open hebt staan, want die zit standaard dicht, dus je ziet nog niks. Openen, dan kan je daar je eigen voorinstellingen terugvinden. Je kan ze ook wel verplaatsen, hernoemen en dat soort dingen. Maar in basis komen ze dan op die plek te staan. Nou, dan hebben we eigenlijk twee zwart-wit omzettingen hebben we gedaan. Als we nu een derde willen gaan doen, en dat willen we denk ik nog wel, in ieder geval ik wel, ga ik weer een virtuele kopie maken. En die virtuele kopie die maak ik weer door in die hoofdfoto te gaan staan. Ik druk even weer die rechter muisknop en ik kies voor virtuele kopie maken.
En bij virtuele kopie maken zie je weer onderin je balk dat er nu een 3 van 3 staat. Dus ik heb nu een derde foto hiervan. In dit geval kan het ook een keer zijn dat je denkt van ja, maar ik wil helemaal niet verder met de basis die er al ligt. Ik wil eigenlijk verder ja, met een schone foto die afgeleid is van die basisfoto. Als je dat graag wilt, dan kan je rechts onderin je scherm klikken op opnieuw instellen. Als ik daarop klik, dan krijg ik gewoon mijn foto te zien zoals ik hem als een RAW-bestand heb ingeladen. Nou, de volgende manier om aan de slag te gaan met eventueel zwart-wit is om te kiezen in je standaardpaneel. Dus ik zit weer in het standaardpaneel. Zie je weer profiel staan. Adobe kleuren zie je staan. En helemaal rechts in dat vlakje zie je 4 vierkantjes. En die 4 vierkantjes, dat zijn profielen. En die profielenbrowser kunnen we openen door erop te klikken. En als je die geopend hebt, dan zie je dat er weer een scherm open gaat met allerlei verschillende presets. Daar zitten ook verschillende kleurprofielen tussen. Die komen vaak overeen met de instellingen van je camera. Daar heb je vaak een landschapsinstelling of een portretinstelling of een neutraal stand staan. Die kan je hier terugvinden. Maar je zal ook kunnen klikken op zwart-wit. En dan krijg je een aantal verschillende zwart-wit profielen. Waarmee je weer zwevend over die verschillende profielen heen kunt gaan. En als je dan weer een keuze hebt gemaakt, dan kan je ervoor kiezen om die aan te klikken. En dan is die zwart-wit profiel is doorgevoerd. En dan kan je dit scherm sluiten door boven in het paneel te klikken op sluiten. En dan kan je weer op basis van dit profiel gewoon aan de slag met al je schuiven en de rest allemaal doen wat je graag zou willen. Dus dit is eigenlijk een derde manier. Je ziet dat het omzetten naar zwart-wit, ja, het is eigenlijk een kwestie van een aantal muisklikken waarbij je gedeeltelijk de baas bent. Bij die eerste workflow niet, was het alleen maar aanklikken wat de kleur eruit gehaald. Bij de tweede op basis van een preset en dan doorwerken. De derde mogelijkheid is hier dan op basis van die profielen die aanwezig zijn. Ja, je kan er nog voor kiezen om het juist zelf te doen. En dat maakt het vaak wel het allermooiste. En ook die zal ik je laten zien. En hoe doen we die dan? We gaan eerst weer een virtuele kopie maken. Ik doe weer rechte muisknop. En ik kies weer voor virtuele kopie. Je ziet onderin je scherm 4 van 4 verschijnen. Dus ik heb al een vierde versie van deze foto. Ik kies er weer even voor opnieuw instellen. En ik ben weer terug bij af en ik kan weer van vooraf aan beginnen. Ik heb hier ook nog een vraag over gekregen. Doe eens, ja. Nikki die vraagt, is een virtuele kopie eigenlijk hetzelfde als een vinkje van de elektronische proef die onderaan staat? Nee, de elektronische proef die is wat anders. De elektronische proef werk ik zelf heel erg weinig mee, moet ik zeggen. Daar moet je ook elke stap die je doet, krijg je weer een bevestiging of je dat wilt doorvoeren. Dit is puur meerdere afgeleiders van één foto maken. Dus als jij voor een opdrachtgever 100 verschillende versies moet aanleveren, of je kan zelf niet kiezen, ga je lekker met die virtuele kopie aan de slag en maak je 100 verschillende versies. Oké, prima. Ik ben weer terug bij af. Ik was in mijn standaardpaneel toen begonnen met hooglichten, met schaduwen, wat je allemaal maar daarmee wilt gaan doen. Dus daar kan je je eigen ding mee doen. Maar om die zwart-wit omzetting nu helemaal naar eigen inzicht te gaan doen, komen we eigenlijk weer bij die eerste stap uit. En die eerste stap is weer in het standaardpaneel te kiezen voor zwart-wit. Alle kleur is eruit. Dat kan je ook zien in het paneel bij de schuiven bij levendigheid en verzadiging. Die zijn gewoon uitgeschakeld voor je. En eigenlijk zit je nu weer op dat niveau van de allereerste die we net deden bij die eerste kopie waar we mee aan de slag waren. Alleen wat nu leuk is, als je dat zwart standaardpaneel sluit, het standaardpaneel sluit, dan is er een nieuw paneel bijgekomen. En dat paneel dat heet zwart-wit. Die vind je tussen de rest van de panelen. En als je die opent, dan krijg je een overzicht met alle kleuren die je los kan aanpassen. En dat los kan aanpassen, dat wil zeggen dat we er nu voor kunnen kiezen dat we bijvoorbeeld het oorspronkelijke blauw wat in die foto zat, en dat zat hier aan de linkerkant in de foto in de luchtpartij, dat kan ik donker of lichter maken. Als ik het mooi vind dat het blauw juist naar het zwart omgezet moet worden, schuif ik die schuif naar links. Dan zie je dat dit donkerder wordt. Wil ik dat juist lichter hebben, schuif ik het naar rechts. Zo kan je eigenlijk iedere afzonderlijke kleur die oorspronkelijk in je foto zat, gaan aanpassen. En zo kan je dan ook precies die zwart-wit omzetting doen die jij nodig vindt. Iemand met een wat rood gezicht vraagt om een andere kleuromzetting dan iemand die een wat geler gezicht heeft. En dat is het mooie van die zwart-wit mix, dat je het helemaal naar eigen inzicht kan doen. Wat het lastige vaak is, als je al wat langer in die zwart-wit foto aan het werk bent, en dan kan het ook nog wel eens zijn dat je niet meer weet welke kleuren er allemaal in die foto zitten. Dan zie je weer linksbovenin die zwart-wit mix in het paneel, zie je eigenlijk weer een bolletje. En het bolletje dat kan je aanklikken, dan komt het bolletje los.
En ik zet dat bolletje even links in mijn scherm en ik druk nu niet op een muistoets of wat dan ook. Ik zet hem alleen even daar neer. Dan zie je in het paneel zwart-wit mix dat ik bezig ben met de kleur blauw. Dat zie je ook doordat er nu een grijs kader staat om de nul. Als ik nu weet dat dit blauw is, dan zou ik nu kunnen kiezen om naar mijn blauwe paneel te gaan, naar mijn blauwe schuif te gaan en die aan te gaan passen. Dat hoeft niet. Ik kan net als wat we eerder een keer hebben gedaan in het graslandschap bij dat duinlandschap, ik kan in dat blauwe stuk blijven staan, mijn muistoets ingedrukt houden en nu die muistoets met ingedrukte muistoets van mij afbewegen om dat gedeelte lichter te maken of juist donkerder te gaan maken. En zo kan ik elke kleur, zonder dat ik exact weet welke kleur dat was, kan ik gaan aanpassen. Ga ik hier in het gebouw zelf staan, dat had wat gele tinten, ga ik hierin staan, ik hou mijn muistoets ingedrukt, van mij afbewegen wordt het geel wat lichter en naar mij toe wordt het juist wat donkerder. En op deze manier is het ontzettend tof om elke kleur en elk stukje gradatie in die omzetting te gaan doen. Heb je dat weer helemaal naar je zin ingeregeld, dan kan je weer op gereed klikken en dan heb je die zwart-wit omzetting eigenlijk gedaan. En je ziet nu dat we vier verschillende foto's hebben gemaakt. En die vier verschillende foto's, die kan ik even naast elkaar zetten als je dat graag wil. Dan kan je ook zien dat die vier verschillende foto's allemaal kleine nuanceverschillen krijgen. Maar je kan dan net die foto maken waarmee jij dat karakter erin legt wat je graag in die foto zou willen hebben. Ja, je kunt het inderdaad gewoon zo naar je eigen hand zetten. Ik bedoel, een zwart-wit omzetting, dat vergt natuurlijk enige precisie. Ja, het vergt wat precisie. Ik kan nog heel even bijvoorbeeld, als je het goed vindt, schakel ik heel even naar de aap. Ja. Die hebben jullie allemaal niet, maar kan je heel even meekijken. Maar stel dat je dit nu omzet naar dat zwart-wit. En ik doe dat in dit geval even weer in het standaard paneel. Dan zou dit normaal gesproken je zwart-wit foto zijn. Maar juist door die zwart-wit mix, dan kan je zo mooi kiezen van ik wil juist dat geel van die aap en in die achtergrond wat lichter of wat donkerder hebben. Je kan die nuances gewoon veel mooier neerleggen. En dat vind ik een beetje de kracht van die zwart-wit mix, waarmee je alles volledig naar je zin kan gaan zetten. En ja, dat maakt het omzetten van een zwart-wit foto eigenlijk heel mooi. Ja. Nou, dan hebben we ook nog een kleine opdracht voor jullie voor de volgende keer. We willen graag dat jullie aan de slag gaan met een eigen zwart-wit foto. Het is een soort van uitdaging / opdracht. Want morgen om 12 uur gaat er een fotowedstrijd online. En dan kun je jouw mooiste zwart-wit omzetting laten zien. En dan gaan we die ook tijdens de volgende livestream bespreken. Dus heb je een mooie zwart-wit omzetting gemaakt? Of ga je nu aan de hand van de tips van Tom een nieuwe zwart-wit omzetting maken? Stuur hem dan morgen in of vanaf morgen bij de nieuwe fotowedstrijd. En wie weet bespreken we hem tijdens de volgende livestream. En het hoeft niet deze foto te zijn. Het hoeft niet deze foto. Het mag elke foto zijn die je maar in je archief hebt. Dus ja. Verras ons allen. Ja, ja. We zijn super benieuwd. Ja. Ja, dan denk ik dat we inmiddels wel een beetje door kunnen naar onze ingestuurde foto. Ja. Kun je die erbij pakken? We hebben een ingestuurde foto gekregen en die kreeg ik netjes om 8:03 kreeg ik die ook in mijn bakje, zoals ik dat noem. Even kijken, waar heb ik hem ook alweer gelaten? Waar heb ik hem ook alweer gelaten? Oh, ik heb hem nog niet geïmporteerd. Nou, dat is mooi. Kijk even mee. Importeren, dat weten we inmiddels. Voor iedereen die te snel ging, ik heb hem op mijn bureaublad even neergezet. Ik ga deze importeren. Is met een camera gemaakt, met een Canon camera. We hebben het heel vaak over de RAW-bestanden. Ik kreeg ook al een keer van iemand in de chat, zag ik te zien, is het erg dat ik met NEF-bestanden werk? We hebben het altijd over RAW-bestanden. Alleen ieder RAW-bestand van elk merk camera heeft een aparte aanduiding. Canon is CR2, Nikon is NEF, Olympus is ORF, enzovoorts, enzovoorts. Dus die aanduiding is niet zo erg. Voor mij is het altijd wel, wil je graag aan de slag met Lightroom? Ja, ga dan aan de slag met die RAW-bestanden, want je RAW-bestanden, daar haal je gewoon een stuk meer uit dan dat je dat uit een JPEG-bestand kunt gaan doen. Je kan bijvoorbeeld in een JPEG niet meer de witbalans aanpassen zonder consequenties en dat kan je in een RAW-bestand nog wel. Dus wil je hiermee aan de slag en wil je door met Lightroom? Ja, ga dan fotograferen in RAW. Twijfel je nog? Elke camera kan je instellen op zowel JPEG als in RAW. Dan heb je altijd nog de mogelijkheid om te zeggen van ik ga er wel wat mee doen of ik ga er niet wat mee doen. Ik heb hier mijn foto gevonden en de foto die importeer ik eventjes. En de foto was gemaakt door Jan, geloof ik. Zeg ik dat goed? Ja, Jan Lohman. Jan Lohman, heel goed. Jan, bedankt voor je inzending. We hebben hier een foto gekregen en ik ga daar zo mee aan de slag. Ik zet eventjes ik ga niet meer naar zwart-wit toe, ik zet eventjes voorinstellingen en dergelijke dicht. Hier hebben we de foto gekregen van een paar futen.
Nou, je ziet hier gelijk weer moeilijk licht. En dat moeilijke licht, ja, dat zie je, heel veel contrast. Er is wat tegenlicht geweest hier, dus het wit is prima. Alleen je ziet nu dat de futen, ja, toch wel een klein beetje richting dat donker is gekomen. Nou, ik krijg dan altijd de vraag, wat zou jij dan nog aan die foto gaan doen? Dat is puur mijn eigen mening wat ik hier verkondig, want je kan ermee doen wat je zelf wilt. Als jij denkt van dit wil ik naar zwart-wit hebben, maak je er zwart-wit van. Mijn eerste gedachte bij deze foto is, hij is prima, alleen hij lijkt een heel klein beetje ook scheef te staan. Dat zie ik aan die kolk waar ze in zitten, dus hij is een klein beetje gekanteld. Dus mijn eerste keuze in dit geval zou zijn om te beginnen om die compositie een klein beetje te herstellen. En die compositie herstellen, dat doe ik in dit geval weer met mijn uitsnijdbedekking. En die uitsnijdbedekking ga ik naartoe, ik pak mijn randen op en ik kan mijn compositie dusdanig aanpassen zoals ik dat zelf graag wil. Ik zal die kolk er nog wel een klein beetje in laten. Ik zal hem een heel klein beetje omhoog zetten. Je kan schuiven wat je wilt. En je ziet altijd in je voorvertoning in de Navigator al precies wat er gebeurt. Om nu die kolk een heel klein beetje rechter te zetten, kan je twee dingen doen. Je kan buiten de hoeken gaan staan. En buiten die hoeken staan, dan zie je dat een soort verkrommel ontstaat met twee pijltjes. En daarmee kan ik nu met ingedrukte muistoets, kan ik mijn afbeelding wat gaan kantelen. En dit kan je puur op basis van eigen inzicht gaan doen. En ik denk dat ik hem nu een heel klein beetje bijgetrokken heb, waardoor hij net wat rechter staat. Stel nu dat je een landschapsfoto hebt, waarbij je een scheve horizon hebt. Dan kan je kiezen hier aan de rechterzijde, bij hoek, zie je een waterpasje staan. En met die waterpas kan je eigenlijk een lijn trekken langs die horizon en kan je het ook recht zetten. Ik kies in dit geval er puur voor om het op deze manier te doen. En ik laat mijn futen wel netjes in het midden staan. Het kader wat je wilt maken, zou je zelf kunnen bepalen. Nou, ik klik op gereed, dan heb ik mijn uitsneden wat bepaald. Ja, wat zou ik dan nog doen? Ik kijk altijd eerst naar de foto van wat stoort er in die foto. Er stoort helemaal niet zoveel, maar mijn aandacht gaat nu na de uitsneden heel snel naar die golf hierbovenin. Die is wat donkerder dan de rest en die zie je gelijk terug en het valt als eerste op. Net of er een soort van kreukel zit. Dus in mijn geval haal ik hem weg. Ik ga naar mijn vlekverwijderaar. Dat is hetzelfde als wat we net met die boom hebben gedaan. We trekken weer een wit vlakje over die golf als het ware. En dan hopen we dat hij dat heel mooi weghaalt. Nou, dat gaat prima. Ik ga Lightroom niet overroelen. Als hij het goed doet, doet hij het goed. Klik ik op oké, heb ik dit in ieder geval aangepast. Wat doen we dan verder? Belichting. Belichting is in deze foto een probleem. Daar kan je niet veel aan doen, want je had heel veel tegenlicht. Dus het zijn keuzes. Dus ik ga naar mijn standaardpaneel en ik begin eerst eens te kijken wat kan ik met mijn hooglichten. Als ik die omlaag haal, dan zie je al dat er weer wat meer detail in het water terugkomt. Ik ga ook kijken wat mijn schaduwen voor mij kunnen betekenen. En je ziet nu al dat er veel meer detail in die futen naar voren komen. Dus dit brengt al een stukje meer terug in die foto. Kleur is een belangrijke ingrediënt in deze foto. Dus ik ga ook naar mijn verzadiging. Als ik mijn verzadiging een stuk omhoog trek, dan zie je dat er veel meer kleur wat je in die futen ook heel graag zou willen zien. Nou, met deze foto kunnen we heel lang aan de slag gaan om constant maar door te gaan. Maar wat ik bij zo'n foto hier erg belangrijk vind, is ook dat wit wat er nog bij die kop zit van die fut. En wat ik ga doen is dit wit nog een klein beetje extra ophalen. En daarvoor moet ik weer een lokale selectie maken, net zoals we dat net bij de hond van Yara hebben gedaan. Met helemaal die achtergrond moet ik nu een hele kleine selectie maken van alleen het wit. En dat kan ik op dit moment moeilijk zien, omdat die foto maar een klein vlak heeft waar ik kan werken. Ik kan die foto gaan inzoomen en daar zijn ook verschillende mogelijkheden voor. Maar wat ik zelf een prettige manier vind, is bij de Navigator linksbovenin zien we een aantal aanduidingen. Passend, vullen, 1 gedeeld door 1, 1 gedeeld door 2. Daarmee kan je de vergrotingsfactor aanzetten. Als ik op 1 gedeeld door 1 klik, dan zie je dat het beeld 100% vergroot wordt. In je Navigator zie je een vierkantje en dat vierkantje kan ik verplaatsen zodat ik precies zie waar ik zo meteen aan het werk ben. Om nu dus die selectie te kunnen maken van dat wit, kan ik nu naar mijn penseel. Ik moet de grootte een beetje aanpassen zodat ik dat netjes kan selecteren. Ik zet mijn overlay aan en ik ga mijn selectie hier een klein beetje maken. Ik laat het zwart even achterwege, want dat hoeven we niet mee te nemen. En op die manier maken we even snel die selectie. Als ik nu die O-toets weer uitzet, kan ik nu mijn belichting gaan aanpassen om wat meer van het wit naar voren te krijgen. Ik zou kunnen werken met eventueel witte tinten, dan pakt hij alleen die witte tinten mee. En dan zie je dat
die vacht of die, dat verendek wat meer gaat leven. Dus op deze manier haal je nog iets meer van het onderwerp naar voren. Kijk ik verder nog naar de foto, dan kan je nog wat anders doen. Is bijvoorbeeld een klein beetje een vignet aanbrengen. Een vignet is normaal gesproken een lensfout. Maar we kunnen ook zeggen van we gaan juist een vignet aanbrengen door een klein beetje meer die aandacht op het midden te gaan krijgen. Zodat de aandacht van de golven wegvalt en dat die aandacht meer richting de voeten valt. En daarvoor hebben we ook een selectiegereedschap. Die hebben we nog niet gehad vanavond, dus dat komt mooi uit. Daarvoor hebben we namelijk het ene laatste instrument en dat is het radiaalfilter. Met het gegradueerd filter maakten we een vlak, met het penseel een vrije selectie en met het radiaalfilter maken we een ronde, ovaal of een cirkel waarmee we een selectie maken. En dit is makkelijk. Ik ga in het midden van mijn foto staan en voordat ik weer een lokale selectie maak, klik ik op de letter O. Ik ga mijn selectie uittekenen en ik laat mijn muis los en ik zie weer met mijn rode overlay wat er wel geselecteerd is en wat er niet geselecteerd is. Ik hou er nu zelf van om dit mooi breed te trekken, dat er echt een ovaal ontstaat. En wat je nog eventueel kan doen, als je verder naar beneden gaat, heb je hier nog weer de keuze van de doezelaar. Een harde rand maken, zou ik in dit geval niet doen, of een heel mooi zacht overloop creëren. Dus je kan met die doezelaar weer bepalen hoe hard de rand moet zijn van je selectie. Wil je nu een keer wat selecteren wat juist aan de binnenkant moet zitten, dat kan ook, dan kan je hier kiezen voor omkeren. Dan is nu de binnenzijde van mijn cirkel geselecteerd en in dit geval als ik het uitzet de buitenzijde. Ik heb mijn selectie gemaakt, ik klik weer op de letter O en ik ga nu kijken wat ik nog eventueel kan doen door een heel klein beetje de belichting terug te halen. Niet te veel, anders wordt het te veel opvallend. Misschien wil ik ook wel een klein beetje meer blauw erin, dus ik pas een heel klein beetje nog de kleurtemperatuur aan, dan krijgen we iets meer het wateridee erin. En zo zie je dat je met hele kleine aanpassingen toch best wel veel kanten op kunt. Ik laat even de voor en de na zien. Je ziet dat hier al een totaal andere foto begint te ontstaan. Je kan hier nog uren op door, en ik zou hier ook wel uren op door willen. Maar je ziet al dat er nu met een paar stappen een heel stuk gebeurt. Eén stap die ik nog zeker wil laten zien en waar we het nog niet over hebben gehad, is het verscherpen. En verscherpen van een RAW-foto, dat moet in principe altijd. Mensen die voor de eerste keer op RAW fotograferen, die zeggen altijd van, mijn foto's hebben geen contrast, er zit bijna geen kleur in en een misscherpte. En dat komt, want je RAW-bestand is een ruw bestand, er is niks mee gebeurd. Daarom hebben we nu hier bij de Fute ook zelf de kleuren moeten aanbrengen, wat contrast met dat wit moeten aanbrengen, ook zelf die ontwikkeling moeten doen. En ook zal je zelf altijd die verscherping moeten aanbrengen. En die verscherping aanbrengen, ik sluit even het paneel standaard. En ik ga naar het paneel details. En details, die kan ik openen. En het paneel details, die herbergt een aantal schuiven waar we het een en ander mee kunnen gaan doen. Het eerste wat je ziet in het... Excuses. Het eerste wat je ziet in het paneel details, is dat je... Ik moet even een slok water nemen. Dat is geen probleem. Dan gaan we weer praten. Ja, ik ga weer wat vertellen. Vind je dit nou een informatieve video? Ik heb heel veel complimenten al gelezen in de chat. Doe dan alsjeblieft even een duimpje omhoog en abonneer op ons kanaal. Deze video komt ook na de tijd weer online op ons YouTube kanaal. Dus als je hem ook terug wil kijken, abonneer dan eventjes. En dan kun je hem gewoon makkelijk weer terugvinden. Nou, daar zijn we weer. Ik leef weer. Ja. Goed zo. Dat verscherpen, als we dat detailspaneel open hebben staan, dan zie je hier een vlak. En dan denk je van, wat zien we hier nou? Maar hier zie je een 100% vergroting van een deel van je foto. Nou, wat zien we hier dan? Dat is waarschijnlijk net even hier de hals van die fut. Maar ik wil eigenlijk even hier het hoofdelement zien. Je ziet naast die vergroting een klein vlakje. Dat vlakje kan ik aanklikken. En vervolgens kan ik in mijn afbeelding even een plek aantikken waarvan ik graag die 100% vergroting wil zien. Dus die kan ik hier aanklikken. Je kan ook eventueel je beeld 100% vergroten. Maar dat is een keuze wat je hier zelf het kan bepalen. Als je bij het verscherpen kijkt, dan zie je bij hoeveel, zie je dat hij op 40 staat. Heb je een wat oudere versie van Lightroom, dan staat het standaard op 25. Lightroom past altijd in basis een verscherping toe. En dat doen ze puur om in ieder geval een wat scherpere foto te kunnen laten zien. Wat je nu kunt doen, is die schuif bij hoeveel, simpelweg omhoog of omlaag draaien, om meer die verscherping erin te gaan krijgen. Alleen wat voor mij altijd een belangrijke truc is, is dat ik eigenlijk alleen maar wil verscherpen van wat er verscherpt moet worden. Als ik naar deze foto kijk, dan valt de voorgrond in de onscherpte en de achtergrond valt ook in de onscherpte, puur vanwege het scherpte-diepteverloop.
dan heeft het ook niet heel veel zin om die voorgrond en die achtergrond nog extra te gaan verscherpen. Dat roept namelijk alleen maar extra korrel en als er al ruis in je foto zit, levert dat eigenlijk alleen maar extra ruis op. Daarom is het handiger om te gaan verscherpen met behulp van je masker. En dit hebben we in een eerdere workflow ook laten zien, maar dit blijft dé truc om de perfecte scherpte te hebben in iedere foto. En als ik aan dat masker ga schuiven, dan gebeurt er in feite helemaal niets. Er gebeurt wel wat, maar je ziet niets. En dat is ook het probleem waarom de meeste mensen dat masker niet goed begrijpen. Hou ik nu op mijn computer de Alt-toets ingedrukt, op een Windows-computer en op een Mac-computer de Option-toets, en ga ik nu aan het masker schuiven, ik heb dus nu mijn Options-toets ingedraaid, dan zie je dat mijn beeld helemaal wit is. Ga ik verder met die schuiven en masker naar rechts, dan zie je dat er steeds meer zwart doorheen komt. Alles wat wit blijft, wordt straks verscherpt. Alles wat zwart wordt, wordt niet verscherpt. Dus ik kies er hiervoor om eigenlijk een beetje de randen op te zoeken waar ik straks de verscherping op wil leggen. Ik zet mijn masker in dit geval op 65. Alles wat wit is, is straks verscherpt. En alles wat zwart is, wordt niet verscherpt. Ik laat nu pas die options toets of die alt toets en mijn muistoets los. En het enige wat ik nu heb gedaan, is het instellen van dat masker. De daadwerkelijke verscherping die doe ik nu. En die breng ik nu naar voren met de hoeveelheid, om die een stuk naar voren te brengen. En eventueel om de straal nog een stukje naar voren te brengen. En op die manier leg je precies de scherpte op de plek waar je de scherpte wil hebben. Nou, dit is wat ik met de kijkersfoto in een paar stappen heb kunnen doen. Je kan er natuurlijk nog oneindig mee door. We kunnen het oranje nog naar voren halen. Misschien is dat nog wel heel leuk om dat nog even snel in de kleurtinten te doen. Verzadiging van het oranje. Ik ga weer daarin staan. Trek ik ook nog een klein beetje omhoog. En dan zie je dat er ontzettend veel kleur naar voren komt. Ja, dan heb je hier eigenlijk een beetje je voor- en je nafoto. Ja, nou, dankjewel. Er was ondertussen ook nog een vraag binnengekomen van Lisanne Spiegelaar en van Nanny de Haas. Mm-hmm. Die vragen, waarom gebruik je je radiaalfilter in plaats van de kant-en-klare vignet-optie? Ja, dat is een hele mooie. Want wie wat meer met Lightroom werkt, weet dat we nu een aantal panelen hebben gehad en een aantal mogelijkheden. Dat er nog heel veel andere mogelijkheden zijn. Nou, als ik dan eventjes weer naar dat ontwikkelen van de kijkersfoto ga. En ik zet eventjes weer mijn vergelijkingsmodule uit. Ik heb net dat radiaalfilter gebruikt. En dat radiaalfilter, daarmee heb ik dus de randen wat donkerder gemaakt. Nou, ik zet even dat radiaalfilter, verwijder ik eventjes. Hop, zijn de randen weer gewoon licht zoals ze waren. En ik ga even naar het paneel, helemaal onderin. Even kijken, ik ben de weg kwijt. Nee, ik ben de weg helemaal niet kwijt. Dit moet ik nog op sluiten drukken. Ik ga even helemaal naar onder, dan zie je nog effecten staan. En bij effecten, als ik die open, dan gaat er een aantal schuiven open en dan zie je daar dat we een hoeveelheid kunnen aanpassen. Als ik dit naar links schuif, dan zie je dat hetzelfde effect gebeurt als wat ik net heb gedaan. Dat is waar nu op gedoeld wordt. Ik kan hier ook mijn middelpunt gaan aanpassen door het meer naar het midden te zetten. En eigenlijk kom ik op hetzelfde neer. Waarom zou ik dit gebruiken en niet het radiaalfilter? Nou, eigenlijk gebruik ik dit vrijwel nooit, want mijn voorkeur gaat uit naar het radiaalfilter. Het nadeel van dit effect is dat je en alleen maar kunt verdonkeren, dus je kan alleen maar donkerder maken. En ik heb net gedaan, een klein beetje blauw erbij, dus je hebt wat meer mogelijkheden. Daarnaast is dit altijd vanuit het midden gezien. Ik doe heel veel concertfotografie en dan gebruik ik heel veel dat spotlight effect een klein beetje. En het mooie van het radiaalfilter is, hij hoeft niet exact in het midden te staan. Soms een tikje naar linksboven of naar rechtsboven, geeft net een heel klein beetje een ander verloop. Dit geeft vaak net een beetje dat het wat gekunsteld is. Je kan het gebruiken, moet je het heel subtiel doen. Maar mijn voorkeur gaat toch meer uit naar het radiaalfilter, omdat ik die kan verplaatsen en op andere plekken kan zetten. Nou perfect. Jan Lohman, ik hoop dat dit een antwoord was op je vraag van deze foto. En super bedankt voor het insturen. Ja, top. Leuk dat ik hem mocht gebruiken. Ja. Dan denk ik dat we wel een beetje richting... We hebben alle workflows gedaan, of niet? Ja, we hebben alle workflows gedaan. Ik hoop dat het een beetje te volgen was voor iedereen. Nou, ik hoop het ook. We hebben veel vragen gekregen in de chat natuurlijk. Ja. Veel mensen vonden het soms wat te snel gaan. Maar goed, kijk de video gewoon terug. En heb er ook dan de oefenbestanden erbij die je gewoon ernaast kan houden om zelf ook dan mee te kunnen doen. En dan kun je gewoon een pauze drukken. Dus dat is super makkelijk. Dan wil ik nog even zeggen dat morgen, dus om 12 uur, gaat de fotowedstrijd online op www.zoom.nl. Dat staat er nu nog niet, dat gaat morgen pas online. Maar we willen je dus de uitdaging meegeven om beste zwart-wit omzetting te maken van een foto. Kan op een van deze vier manieren die Tom net heeft laten zien.
Heel erg bedankt voor je uitleg, Tom, hierover. Ook over de zwart-wit omzetting. Dus ik hoop dat je wat aan deze tips hebt. Daarnaast is dit natuurlijk allemaal onderdeel van de nieuwe cursus Workflows in Lightroom, de 2021 editie. Deze heeft Tom helemaal gemaakt. Ja. Deze 4 workflows staan er allemaal in. Kun je er misschien nog wat meer over vertellen? Ja, dit zijn er maar 4. Ja. Er staan er nog wel een paar meer in. Ja. Komt eigenlijk alles aan bord. Macrofotografie, natuurfotografie, architectuur, een landschap zit erin, portret. Eigenlijk van alles komt naar voren. Wat kan je daar nog meer verwachten? We hebben nu heel erg met de schuiven gewerkt. Maar bijvoorbeeld het uithalen van lensfouten. Of van kleine vlekjes op je foto. Of het rechtzetten van een gebouw. Dus er komt nog heel veel meer, komt daarin. En het is allemaal stap voor stap uitgeschreven. En je kan het ook weer met alle oefenbestanden die ook weer met de cursus meegestuurd zijn. Kan je het allemaal stap voor stap meedoen. En dan kan je een hele mooie start maken vanaf de eerste keer dat je werkt met Lightroom. En dan kan je altijd redelijk gevorderd, kan je echt wel door. En kan je eigenlijk elke foto prima onder handen gaan nemen. Ja. En deze gloednieuwe cursus die staat dus nu op zoomacademy.nl. En met de code LIVE krijg je tot en met vrijdag 10 euro korting op deze nieuwste cursus. Maar ook op alle andere cursussen die op Zoom Academy te vinden zijn. Daarnaast willen we nog even Nilo de Meijer bedanken voor alle hulp in de chat. We zagen dat je ontzettend veel bezig was met het beantwoorden van vragen. Dus echt super bedankt. En natuurlijk ook Tom. Heel erg bedankt voor je uitleg en natuurlijk voor je kennis. En de volgende livestream gaan we dus ook de winnaars van de volgende fotowedstrijd zwart-wit laten zien. En deze volgende Lightroom livestream is op 30 oktober. Klopt dat? Als jij dat zegt, dat zeg ik. Dan klopt dat. Ik sta er niet garant voor, maar het zal wel kunnen. Wie weet, komt er iets tussendoor. Maar de volgende livestream is 30 oktober over Lightroom in ieder geval. En dan willen we dus ook de winnaars behandelen van de zwart-wit fotowedstrijd. Ja, mag ik nog wat aanvullen? Uiteraard. Kijk, de volgende livestream die we weer met Lightroom gaan doen, zal anders zijn dan deze. We gaan natuurlijk andere workflows doen. We gaan nog misschien wel een stapje verder. Gaan we naar andere uitdagingen opzoeken. En ja, ik hoop dat iedereen dan ook die avond weer allemaal van de partij zijn en jullie allemaal weer willen kijken. Nou, dan wil ik jullie ook heel erg bedanken om te kijken. Ik heb heel veel vragen voorbij zien komen die ook meteen zijn beantwoord in de chat. Dus ook super bedankt voor jullie samenwerking. Tom, heel erg bedankt. Graag gedaan. En tot de volgende keer.